Hij heeft een droge baan. En hij kreeg verhuizen. Hij nog dan het verbouwen en zo. Dus droog nog. Dus hij zei, ik doe het net. Nou ja, toen dan hadden de mastodonten, de oudere knarren, die hadden weer aanrukken. En Wico en ik beheerden dus tot de oudere garde. En we vullen gewoon aardig hoor. Hij is aardig praktisch en ik ben misschien wel een beetje meer theoretisch. We hebben gewoon goede verhoudingen hebben we gewoon in de riet. En het makkelijk wel beleefd. Hij heeft die punten gewoon in zijn leven. Heb ik politiek wel wat beleefd. Maar eigenlijk, ik woe die waskorging toch maar soms wel eens even wat wat. Ik woe die waskorging toch maar even noteren. Want Rekker, je denkt dus, je gaat eruit, maar het kan samen met misgaan. Dat jij wel, je collega. Ja, nee, dat ging net van u dat het misging. Dat hoop je net. Nee, dat hoop ik net. Zo slim is nou, ik ben net. Maar als je met zo'n jaren verder van die dit al jaar al dien het, dan kan je net oors als bewondering voor opbrengen. Rijtsma? Ja, op zich, je rol je er vaak in en dan, als je het mooi vindt en je bent goed, dan blijf je zitten. Alleen het maakt ik net zo dat je een oor in het paard zet. De jonge Rijn die had vaak een goede opleiding en een goede mening. Ik wil ze wel graag meer in het politieke speelveld zien, want ik mis dat gewoon. Te min jeugd. En op zich, nou ja, het kan ik een belemmering wijzen voor die jeugd om terug te stromen. Bij het CDA hebben we dan altijd een stille regel van als je 3 perioden van jou die zitten, dan mag je eigenlijk plakmaatje van nee, heel aan. We zullen eens even zien bij uw verslagjouwer René Koster. Hier ergens in de IJsherberg, René, want daar ben je op een struun. Ja, dat is altijd aardig om te zien wat voor mensen komen er nou op. Als je zo'n joen organiseren, dat zijn natuurlijk de politieke dieren. Al mij dat wil je ook van verder we daar net beroeken. Maar dat ben ik meestal die er natuurlijk beroepsmietig mee te maken. Hij om die reden misschien ik wel heel nieuwsgierig binnen naar hoe het voorin is. En je weet het, Marga Waanders, de burgemeester van Dongeradiel, is correct verkast naar Waardhoeken. En hier zit gelukkig al in die de honneurs waarneemt. En dat is Magda Berndsen. En die is hier ook al binnengekomen. Mevrouw Berndsen, je bent mooi op tijd. Ja, dat ben ik zeker. Want ik ben natuurlijk ook wel benieuwd hoeveel mensen erop afkomen. Ik ben nog veel benieuwder naar de uitslag. En wij zijn in eerste instantie, ik wil benijd naar de opkomst. Ga je daar nog naar informatie hoor? Nee, niet meer dan dat het ongeveer tussen de 44 en de 50 zou kunnen zijn. Nou ja, als het 50 wordt, dan denk ik dat het wel goed is. Ja, en dan moeten we misschien toch ook wel zeggen, een kinderhand is gauw gevuld. Want dat is toch eigenlijk seconde, 50% en dan toch bleed. Ja, maar we zijn natuurlijk de laatste jaren lage opkomstcijfers gewend. Hè? Het is bij heel veel verkiezingen dat mensen toch niet komen. Maar er wordt wel eens praat over de legitimatie van het lokale bestuur bij zo'n lege opkomst. Wat vind jij daarvan? Nou ja, die legitimatie is er. Want ze hebben een mandaat van de kiezer. En er staat nergens hoeveel kiezers ze moeten hebben voor een mandaat. Dus ja, je kunt het ook positief duiden en denken van nou ja, de mensen hebben er zoveel vertrouwen in. Die gemeenteraad gaat het wel goed doen. Je zou dus ik nog eens kennen van misschien moeten we naar oren farmen van democratie. En jouw partij D66 had er ooit ik wel eens zaken van formuleerd. En misschien in de digitale tijdperk is daar wel tijd voor. Nou ja, misschien dat je daar toch eens een keer naar zou moeten kijken. Want als inderdaad die opkomstpercentages nog lager worden dan 50%, dan zou je toch eens misschien naar alternatieven moeten kijken. Maar daar moet je wel heel voorzichtig in zijn. Want ja, democratie is een belangrijk goed. En dat moeten we wel zo goed mogelijk intact houden. Je bent notiedelijk even de baas hier in Dongeradiel tot die nieuwe gemeente uiteindelijk. Hoe bevalt dat? Nou, de burgemeester is nooit de baas. Hè? De gemeenteraad is de baas van de gemeente. Laat ik dat maar voor opstellen. Nee, ik vind het ontzettend leuk om weer een tijdje burgemeester te zijn. Eerst 9 maanden Zuidwest en nu 2 maanden hier. Ja, het past weer als een jas. En lekker tegen de hoes. Ja, het is om de hoek. Dat is heerlijk. Ja. Maar ben je beschikbaar van meer van dit soort putjes? Of zeg je van nou dadelijk vind ik het wel goed? Nou, dat hangt er vanaf. Ik wil niet meer van die lange waarnemingen. Maar als de commissaris komt met bijvoorbeeld nog eens een ziektevervanging of wat dan ook, dan kan ik daar altijd nog naar kijken. En bij welk percentage opkomst ben je tevreden? Nou, ik vind 50 toch eigenlijk wel het minste. Nou, Silsjen dat zou uitkomt. Maar dank u wel voor deze reactie. Graag gedaan.
Omroep Friesland en RTV NOF presenteren Friesland kiest. Ons tol voor de vannacht is dit Friesland kiest bij Omroep Friesland en RTV NOF. Het eerste uur ben we nog net bij Omroep Friesland op televisie, maar dadelijk nog 9 ben ik 30. Nog 9 uur binnen de stembussen iepen en daarna moet er dus steld worden. Dat gebeurt helemaal met de hand, dus ik kan wel even worden. Maar hier aan tafel in de IJsherberg in Dokkum praten we terug met 3 gasten. Wieger Rekker, tolvenheel hier riedzit van de FNP in Kollemeloon. Pieter Eidsma, 8 jaar riedzit van het CDA in Verwedderdeel en Rijn Verwerda. Hij weer de oude 4 jaar riedzit van de ChristenUnie in Dongerendeel en daarvoor ik in Kollemeloon. Ja, wat denk je Andries? Door wie het W wordt hier op tafel te gooien? Het zal wel matten, want... Ja, na een jaartje 84 wie dat een heel skoft een groot taboe in Friesland. De werindeling, meestal hoe de bot op 10 gemeenten worden net werindelen. Zeggen er vaak helemaal geen noodzaak daar. Gemeenten met ongeveer 10.000 inwoners. Nou, wie heel normaal. Maar ja, de laatste jaren is dat in rap tempo begon te schouwen. Maar net in Verwedderdeel eigenlijk eerst in eerste instantie. Nee, want daar zegt de politiek in eerste instantie helemaal niet in die werindeling. Pieter Eidsma van het CDA. Jim hebben als gemeente toch wel een enorme draai maken. Ja, we hadden die discussie in de laatste 8 jaar had ik die volop meemaken. Maar hoe kan dat je hem zo schoot binnen? Eerst in je zelfstandigheid, dan richting die middelzeegemeenten. Richting middelzeegemeenten, dat zijn 4 gemeenten die met elkaar geerwerken. Ja, met name het beeld, ja, Jimme, de andere deel. En die 4 gemeenten die werken geer met het doel om zelfstandig te blijven en toch geerwerking toch dingen rond te zetten. Toen op een gegeven moment de keuze kwam van jongens, wat doen wij eigenlijk? Gaan wij daarin verder? Uitmondend in een fusie. Nou, toen hebben we natuurlijk rapporten doorlezen en van jongens voordelen, nadelen. De provincie die we daar ook een beetje kritisch in. Die zei van eigenlijk is er net een grote kern in die 4 gemeenten die daar eigenlijk de kaart mij lukken kan. Nou, binnen die 4 gemeenten hebben we ervaring. En het ronde wat zwier en wat scherperig. En nou, die luidt zo'n loutere deel. Dus op een gegeven moment ben die 4 gemeenten daar wie echt wel wat rumoer. Maar het Verwedderdeel toen net een stekker er definitief uitlasten? Toen op een gegeven moment hebben we eigenlijk om de lijntjes in Noord-Eerst die lijn eraf. Vanuit bestuurlijk sowieso. En dat rond vol lekkerder. Ben Middelzee wie dat gewoon stroef. En ben Noord-Eerst, die lijntjes die hebben alleen maar ongelukken hoeft. En toen op een gegeven moment, jongens, de geerwerking, toen met de 4 gemeenten, de andere bedeelde toen echt nog bij. In 2014 hebben we toen gezegd van jongens, het ambtenaren, daar hebben we een slag in maatje. Daar doen we bij elkaar. Dan krijgen we een efficiënte ambtenarenorganisatie en dan gaan we die tijd die ernaar komt. Besluiten van jongens, wat doen we dan? Blijven we dan zelfstandig? Jouw klinken dus nou heel positief. Maar wie in je net? Nou, verhoring is onzekerheid en dat die zelfstandigheid die woont we net samen te grabbel gooien. We zitten in een gemeente 600 jaar ervaring en geschiedenis. Ah, dat zijn sentimenten, emoties waar je dan besluiten opnemen. Ja, maar fijn op een gegeven moment, zolang je dezelfde broek ophouden kennen, dan ga je ermee verder. Maar Rekker in Kollemeloon van de FNP, jullie zijn nee toch? Wie gaat nee zijn, ja. Als FNP? Ja, als FNP. We zijn de enige partij die het nee zijn had. Want wie vonden dus, en dat wie misschien ook wel de emotie en dan gaat het Kollemeloon voort en nee, dat spreekt dus net om. Het feit dat wij hier nou zitten, dat steekt je nog heel iets in? Nee. Of denk je er nou oors over? Nee, ik denk er nou oors over. Ik besef nou, het kan net oors meer. Maar alles wat er op je aankomt, dan kan het net oors meer. Ik blijf het schande vinden. Je riet het er allemaal aan en dan hak wel, zet een brood op zo'n boot en dan komt dat woordje in van Kollemeloon CA. En dan denk ik van, mijn peer, wie geeft voort? Ja, dan is er net meer. Ja, nee. En dat docht me toch wel wat. Dat is, daar heb ik wel moeite mee. Maar van de andere kant, ik besef echt dat het net oors kan. Met alles, met alle ontwikkeling van de laatste jaren, het maakt gewoon. Er zijn heel veel sessies wist natuurlijk. Ik ben in Kollemeloon. Maar wacht even. Die emotie die zit er volgens mij nog heel tijd, of net? No. Van dat verlies van Kollemeloon. Zat jou het nou steeds? Ja, maar dat speelt in Kollemeloon ook nog heel boord. Ja. Dat Kollemeloon voortgaat. Yes. Mij waast ik praten. Zei van ja, maar nog gaan ze geen Kollemeloon meer. En die emotie die is er nog een heel zo. Ja, nee, maar dat is ook echt zo. Ja. Dat doet me heel erg wat. Nog in je
als gemeente wel voor die werindeling, maar dongere deel ik. Verder deel wie wat lastig en Dantemdeel is uiteindelijk net mooi om in de bestuurlijke fusie. Maar uiteindelijk ging je met Skalman en ik vol meer richting Achtkarspelen wonen, toch? Nou, dat moet een post. Had in eerste instantie wie dat eigenlijk de bedoeling, hè? Dat de Kolmel en Achtkarspelen zo'n meearbeiden verder. Maar Achtkarspelen is er op een gegeven moment, ja, hoe dat eigenlijk precies al hier is. Maar van hier op oren ben die oorhek en die zijn weer met die Chelsea die verder. Ja. Dus toen ging je maar geen keuze. Mocht je praten, dan moest het maar deze gemeente. Toen ben ik hier, dat is echt lieke goed het gaan. Ben we hier gauw deze kant uit gaan en dongere deel, de Dantemdeel en verwerdere deel. Maar verder daar, je zit hier dus eigenlijk met jou in voor van de ChristenUnie in dongere deel. Ja, wij ben van Medemoorn ben wij voorwest. Dus je zit er nou eigenlijk inklem tussen twee man die jou net wonen. Hij was twaalf keus. Maar goed, dat is helemaal van deze man. Ik waardeer ze zeer. Want ik heb ook een gevoel voor identiteit. Maar ik heb net die sentimenten die bij de oorheren. Ik kom uit Friendship, de Waardhoek. Ik heb die herindeling direct maken. Ik val de zaak met Dongeredeel is een hele jonge gemeente. Hè. Maar dit is ook een product van Geervoer sinds 1984, dacht ik. Dus 34 hier het Dongeredeel bestaan. Is dat net wat een hele simpele uitleg is? Want we hingen toch eerst en best maar er zit natuurlijk een, want Pieter Braaksma, wie toen Poert Sjen, nou ben we maar ook in Rierigers Dongeredeel ben we voorwest. En ik zag op termijn, er komt natuurlijk Dantemdeel direct bij, maar ik in breder verband, het sterkste deel komt erbij. Dat denk ik echt dat het zo is. Ja, die kant gaat het uit. Want de hele grote gemeente, wat eerst Friesland, dat is net een kern. Maar goed, het maakt wel van onderop. Het maakt net opblijven. Toen ik in de stierten hier, toen we het van jongens, maar het even oplezen. No way. Maar van onderop zwaar het er nog voor dat het een lappertekken is die het eigenlijk net likweerdig is. Hè? Van een hele grote gemeente, Ljouwert, Zuidwest-Friesland, tot een hele Lietske, het lijkt als Dantemdeel. Hier derde provincie net zoals maar vanaf Dantemdeel. Je hebt toch gewoon mooi die ambtelijke fusie. Maar bestuurlijk wil je hem zelfstandig. Hier je dan net zoals met een verder. Ik wil net in die dwang wil ik net. Ik wil naar je Rijtsma? Respecteren wat er in Dantemdeel wat. Want ik heb groot respect. Ik verheld kom ik uit mijn voorgrond is in de woorden van een deel en van een oordeel in het beeld. Ik weet, de mentaliteit is daar krijgt even wat oors. Maar je respecteren. Maar jou knikt lekker, hè? Jou vindt wel dat er misschien wat een trootje richting Dantemdeel ja, dat vind ik wel. Ik kan me nog herinneren van hoe lang het precies lien is. Misschien hier de 5-6 toen had debuteerde Tineke Skokker. Die had een keer in Kolmelaan geweest. Dat wie ik in verband met die herindeling. En toen had de vraag gesteld. Toen stiert me als vertegenwoordigers van partijen. En toen werd de vraag gesteld van ja, maar Dantemdeel, nou, maar toen weet al een beetje van ja, Dantemdeel, dat is een twijfelgevalletje. Wat wordt dat? Ja, maar zei ze, maar dan is de provincie er echt nog. En die kreeg, die vergeet ik nooit weg. Dat is niet een van die dingen die blijven je maar heen. Want wat had de provincie erom dienen om Dantemdeel een trucje te gaan? Als ze dwaan maakt of net, dat weet ik net. Maar wat ze had echt maar verhip weinig dingen. Ja. Maar die indruk had ik altijd gewoon. Als Dantemdeel er nou bij komt, dan heeft ze in feite niks meer te zeggen natuurlijk. Dan met zo'n onjekje, Rijtsma, en is het slikken. Nou ja, maar de gemeente die van Dantemdeel had zelf de kaart maken en daar moet je respect voor opbrengen kennen. En op een gegeven moment had een provincie die gaat op achtergrond zetten. Die had na 84 zijn, maar wij gaan net in lead. Ja, dat is aan hem. Elke gemeente met zijn eigen aanwaging. Nou, en wij vinden het wel jammer dat ze net onjakken binnen. Want in 2014 ben we bij elkaar met zijn fjouwer nog bij. Ja, om iets moois op te zetten. En we vinden het nog steeds jammer dat ze er net bij zijn. Hij hoe ik de emotie, hoe ver verder deel die het rekker het over Kalmelaan? Ja, ik probeer je altijd zo goed mogelijk dingen aan te wagen. En emotie hoor ik dan even verder van me af. Maar wij merken gewoon de heel grote taken van de Rijksoverheid die waren door de schutting gegooid en de gemeente die moest er wat mee. En dat kun je in groter verband beter oppakken. We hebben meer specialismen binnenboord. Dat snap ik, dat de reden is. Maar Kalmelaan heeft dan nog Kolm als groot plak bijvoorbeeld. Dat altijd groot blauwe sil. Ja. Een dongere deel Dokkum bijvoorbeeld. Maar verder deel,
dat verdwijnt haast een volslijn. Er is ook net één van de listloopers die uit het verwettere deel hierbij komt. Dus die ben eigenlijk verdwenen. Ja, dat is niet gewoon een feit, maar dat is gewoon jammer. Alleen een gemeente is een middel om de burgers zo goed mogelijk de dienst te wijzen. En daar begon het zaad gewoon te schuren. Het werd steeds moeilijker om eigenlijk volwaardig de taken te doen richting de burger. Nou, en dan maak je een afwaging maken van jongens, hoe kunnen we dat beter doen? Nou, en er is dan ook een mogelijkheid van die eigen identiteit. Ik denk even nog aan het beeld. En er zit dan mijn neef, die komt erbij. Dat is alleen het verder. Ja, bekend. En die jongen die komt echt op van de beeldelijke belangen. Ja. En de mensen van Verwerderdeel, die kent toch even Verwerderdeel toch nog even in ere houden. En dat deelt echt van Kollemeloon. Dat ken ik op die manier. Want die naam van Kollemeloon die zal net verdwijnen. En die naam van Verwerderdeel, die oude namen, die zal net verdwijnen. En dat geldt ook voor Dokkum en Ommelanden. Wat bedoel je dan, maar die namen zullen net verdienen? Die verdwijnt toch? Alle namen, als gemeente wel. Die bestaan dan net meer. Als gemeente wel. Maar als gebied net. Want je Dongerdeel is al een keervoet van West- en Oost-Dongerdeel. Maar zonder 100 jaar nog mensen wijzen die het weten wat de grenzen winnen en dat er een Kollemeloon bestiert? Als ze historische besef hebben, misschien wel, maar oors denk ik net. Nee, ik denk het niet net. Denk je ook? Ik denk het net. Zullen we er nog één omrouwen? Dan? Ja, nou, dat weet ik net natuurlijk. Ik denk het ook net. Als je heel reëel bent, dan denk ik net dat er nog één is die erom rouwt. Maar die gaan natuurlijk ook net meemaken over 100 jaar hoe het in Kollemeloon doet. Dus dat denk ik net. Maar nee, ik vind het mooi. Nee. Want je hebt nog wel een situatie. Kalm en Halm, zeg ik altijd, maar die er in één gemeente komen te lezen. Je bent wel volstrekt verschillend natuurlijk. Hè? Als je in Halm bent of je bent in Kalm of er tussenin ergens. De sfeer, de mensen, ben oors. Is dat een probleem verder? Denk je? Ja, heel zei je dat, maar dat denk ik dan. Ik betwijfel dat. Ja, denk je of net? Nee, daar ben ik eigenlijk een heel grote... Klaaiklukken en wallenpikken en alles bij elkaar. Ja, nou ja, fijn, dan de model. Dat is gewoon van de zoon, dat is toch een beetje een oude mentaliteit. Nou, dat mij. Nou, maar op een gegeven moment, dat zit los van de keuzes die ze maken gaan. En Kalm of Halm, ja, wij binnen Verwerderdeel, Halm, die joegen eerst nog wel een beetje kaart van jongens. Als wij herindelen, dan willen wij liever een grenscorrectie gaan richting de Leuterkant. Daar zien we meer heil in. Maar dat is de laatste periode het bijdraait. Maar dat hangt alles vanaf. Die nieuwe gemeente, hoe pakt die het kernbeleid op, het bedrijventerrein, hoe gaan ze daarmee om? Nou, en ik denk dat we in de nieuwe gemeente genoeg ruimte en mogelijkheden bieden kennen aan zowel Kalm als Halm. We zullen zien hoe dat komt inderdaad. Hè? Want verder daar zou je nog van, ik zorg het nog vol grutter worden. Dat ik andere gemeenten erbij komen. Je hint dan zelfs wel dit eerste deel er nog bij. Die nou wat maar 8 kaspen weer aan het vrijen is om een fusie. Zul je dat ook reis dan? Ja, het mag net een doel op zich wijzen. Op een gegeven moment... Nee, maar goed, je moet die taken wel kennen. Nu kan je het even doen. Je hebt goed 44.000 inwoners. Ja, als die werk in de waai achter komen van jongens, we kunnen het in grotere schaal kunnen we beter dingen oppakken. Maar ook richting de provincie en de overheden, jongens, als een gebied kun je meer een voestmaatje en projecten oppakken. Met steunen en geld van nodig is van de provincie, maar ook van Den Haag en eventueel van Brussel. Nou, dan ga je als groter gebied meer mogelijkheden. Het is Jelden Jochenen in Friesland Kiest, het nieuwskippelijke verkiezingsprogramma van Omroep Friesland en van RTV NOF. Tijd om even de toekomstbespiegelingen te verlitten en dus naar de actuele stand van zaken van dit moment te zien. Daarvoor hebben we verslaghouder Bouke Koning in het gemeentehuis van Dongerdeel. Bouke, heeft al een laatste stand van zaken dat het gaat om de opkomst op dit moment? Ja, dat ga ik. En wat mij opvalt is dat eigenlijk in de laatste uren de opkomst nogal omheen gegaan is. Waarvan we zijn dat het rond 4 uur nogal een lege opkomst weer. Bij Gelieks voor Dokkum, 29,6%. We joegen al een tussenstand rond de klok van 8 uur. Nou kan ik melden dat de tussenstand, 11 jongen ongeveer, de opkomst in Dongerdeel vanuit het haatstembureau Dokkum 44,8% is. Vanuit Kollemeloon wordt meld dat op het gemeentehuis van Kolm de opkomst 46,1%
1% is. En uit Verwedwijk kregen we het getal van 49,3%. We kroepen dus best wel dicht nog naar de 50% daar. En waar wit gaan we in ieder geval in verwedder deel oer die 50% heen. En dat zou natuurlijk voor deze verkiezingen een prachtig cijfer wezen. Een van de mensen die mij werken hier aan het stembureau, dat is Simon Bergsma. Bergsma, kom er even bij. Je bent voorzitter van het stembureau van het gemeentehuis hier in de gemeente Dongerendeel. Hoe gaat het wat jou betreft, dat nota? Het gaat prima, het gaat zwaar boven verwachting. We gaan interieurs erover zijn van als er 24% komt, dan gaat het best. Maar zoals het we zitten al op een 46%. En waarom denk je dan dat dat zal leeg wijzen zal? Ja, de algemene tendens wordt. Zo van mijn ervaringen van eerdere verkiezingen van ik denk 24%, dat is wel heel reëel wijzen, maar het gaat heel prima. En merk je nou ook echt dat echt in de laatste uren er toch wel een prutte mensen nog hun stem uitbrengen komen? Ja, absoluut. Ja. Het is vaak zo, maar om wachten is het vrij druk. Het voelt duurt al wat aan. En ook vooral van jongens aan horen tot nota is het echt, rent het heel mooi terug. En ben als ik wel de meeste stemmers west door de hele dag. En jij je ook weer om dat ze dan op het laatste moment komen te stemmen? Nee, juist net. Maar ja, ik heb het vaak wel meegaan. Maar bij de meesten kunnen werken, hoe deze jongens binnen thuis. Nou ja, dan hebben we een stembureau daar uit eten. Dus ja, dan is het gewoon drukker. Ja. Hoe lang doe je dit werk al? Hoe lang zit je al op het stembureau hier in de gemeentehuis? Of misschien op orenplakken in de gemeente? Ja, ik ben er zo wat inroegel. Ik weet werkzaam bij de afdeling publiekzaken en er weer vacature van het stembureau. Had ik voor. Nou ja, prima, dat kan wel. En zo wil je er wat in. En voordat het wist ben je voorzitter. Ja, en je zorgt er net zo op. Iedere keer heb je wel zoiets van ja, die functie wil ik wel weer beklaaien. Jawel, het is leuk werk. Jawel. Ja. Het is hartstikke wat oorsbedijn. Ja, dat is best wel leuk. En nu aan het tellen, hoe ongeveer een jaar dan gaat de stembus iepen. Ja. Bijzonder denk ik, alles met de hand tellen, dat doet het denk ik wel even. Ja, dat wordt vaak wel even. Dus het voordeel is, we gaan alleen maar de partijen te tellen. Ons moest direct met de voorkeur stemmen en dat is nou net zo. Dus ik denk dat we mijn oren er goed binnen. Een oor. Dus Roen, 10 oren denk je dat we de het percentage van dit stempunt wil hebben. Dat moet weekly wezen. Helemaal goed, daar hoor ik jou dan op. Dank je wel. Ja, de juist Jan Dirk en Andries. Nog ongeveer een jaar uur te gaan, nog 24 minuten. Er komen nog steeds mensen binnen om je te stemmen. En dan oer ongeveer 24 minuten, dan gaat die stembus achter mij eindelijk iepen. En weten we de definitieve telling. Riedsverkiezings in Noord-Eerst-Friesland. Volg je de uitslag bij Omroep Friesland en RTV NOF. Friesland kiest. Friesland kiest bij Omroep Friesland en RTV NOF is er op tol voor de vannacht mijn 9 jochen. Dan zelfs de eerste uitslagen. En dadelijk 9 jochen te gast, de treie burgemeesters die haar gemeente begeleid hebben naar Noord-Eerst-Friesland, de gemeente dat dan nou verstemd wordt. Maar 2 keer in Friesland kiest is er een column. En die komt nou eerst van een man die het voor de FNP in Dongerendeel jarenlang in de gemeente hier zitten had. En dat is Inne Belker. Hier aan de tafel. Ik zou zeggen, hier is jouw column. Je mag los. Ja, en dan komt de vraag op die oor. Kist nou ergens op papier zetten? Een column wordt dat ook wel neemt. Wat in tijd in de gemeenteraad van Dongerendeel nou eigenlijk opsmieten had. Zowel voor die cels, die fractie en voor de burger van deze gemeente. Nou, dacht ik dadelijk een hele protte verzels. Zorg maar naar de verkiezingsprogramma's. Waar gaan wij ons net sterk van maken? Behoud verschenningen, toekomst voor de dorpen, toekomst voor de jeugd, geen gaswinning, wiemoen, ja, maar op zee. Zwaar, dicht bij de mensen en volle gingen hoor. Ja, en zo kan ik nog wel even terug in. Maar mensen, 1 keer in de rietzeil, in oparbeidje met andere partijen, blijkt de praktijk toch wat weer stribbiger te wijzen. De Siosberg als volwaardig ziekenhuis dicht. Nog altijd een gas uit ons boeien. Nog te volle werklezers. Krimp. Vergriezing. Grijdenvogels nog altijd in een gevarenzone. En zo kan ik nog wel even terug in. Nee, het enthousiasme aan het begin van de rietsperiode is aan het eind van die 4 jaar altijd al aardig bekwollen. Maar, waar ik en mijn politieke maten hier aanwezig, hebben we haar net van de barricaden trouwen. Is de centrale as net een grote hartslag hier voor uw regio? En op lietsere skeel, het drama Kraaiers-Brege is daar aankomen.
De nieuwe fietsbregen eigen als een centrale as op fietsniveau. De voedselbank wordt heel tijd terug minder burgers gebruikt. Hol wat ons zee. Hulde aan die burgers die het harde tijd, energie en kwaliteit al die jaren inzet hebben. Zelfs Den Haag is om 5 miljoen euro's raaien deze kant uit. Ik hoop je nog, meidje. Hoe moet zien hier mijn 80-jarig lichaam op het stroom bij de Viskwai Delzakje te laten kennen. En vandaar door de polder de Waadzee in te zwemmen. En ik nog eens zien hoe de holle aaien te kennen. En dicht bij de burgers tegen is ik aardig slagen. Al maar ik wil aan dat ik in deze hectische MeToo-tijd wel wat meer afstand bewaren ga. Je weet het niet. En altijd blijven de zaken lezen, vanzelfs. Maar hoe het geheel noemt, blijf je waar je net in een provincie. Maar hoe het geheel noemt, blijf je waar je net in een loon, provincie en regio. Als God in Frankrijk. Als wetter ik maar taal hoort op dit stuit. En sjoch, ik de beelden van Ben in de kapotte, platbombardière steden in onder oren Syrië. De honger in delen van de wereld, neem nou Jemen. De oorlogen en de natuur die te plakken in grote oerstuur is. En zo kan ik nog wel even terug in. Dan ben ik stil. Ik zwaai. Want wat een vrouw vol fleur, willen en verschijning om ons heen. Vanzelfs jaar ik hier met 6 ho bij u bekend dat dit als dat ik nog wel aan. En dan zeg ik, ja wees, de naaieriet hoeft net op een hand te zitten. Oh nee. Maar ik vertrouw erop dat die 29 per hand, uit 29 per mouwen stutsen worden. En dat net 29 middelvingers omheen stutsen worden. Maar 29 wiesvingers het college en uw Kasperkorps ambtenaren de wij vooruitwijzen. Noord eerst Friesland. Loon tussen waard en zoon. Beklaaid met klaai en slik. Beschermen door een groene dik. Bevolken door zo'n 40.000 mensen. Binnen er nu nog wensen, wij binnen dogs al riek. Applaus voor Ine Bilker en zijn column. Ja, ik kwarte vragen, maar je zegt het helemaal zitten, maar je zegt nog wel bedreigingen. Ja, bedreigings. Ach, in uw regio wat ben in uw land bedreigings. Maar ja, ik hoop en ik vertrouw er ook op dat de gemeente van 29 mensen wil de burger er wel bij houden, bij de les. Ja, soms je dat rijden, maar in 29, want jou zit er net niet bij. Ik ken er een hele grote van en daar heb ik het volste vertrouwen in dat dat gebeurt. We moeten er wel om denken, mensen ziel en Holland, dat is wel een heel lijn. Op dat meet. Mijn burgers, maar ik ga er alle vertrouwen in dat dat wel kleert. En ik die probleem die je zelf zegt, de krimp neem je al. Ja. Dat is natuurlijk voor deze regio een probleem. Hoe los je dat op? Dat is extra vanzelf. Ja. En nou ja, fijn. Dus burgerlegenheid hierheen, dat is echt nooit wij. En dan heb ik zelf nog wel wat vertrouwen en denk ik dat hol wat ons zei ik dan wel wat opsmieten kan. Maar het toerisme wat dan eventueel daarachter wij komen kan. En Joost helemaal haaien, hè? Het zeehondje op je 80ste dan. Ik hoop hem dan in de dagen Maria zelfs naar de haaien. Ja. Dat dat nou mogelijk. Nou, we kunnen je wat van herten dat je daar lezen mooi op je 80ste. Ja. Dat zou heel mooi werden. Dank u wel voor je komst in ieder geval. Ja. Graag gedaan. Friesland kiest. Waar zie je 21 november? Riedsverkiezings in Noord-Eerst-Friesland. Ja, en wij gaan dus verder mooi de drie gasten die bij u aan tafel zitten. Wieger Rekkers ziet meer dan 12 hier voor de FNP in de gemeente van Kalmeloon. Piet Rijtsma zit goed 8 hier voor het CDA in Verwetterdeel. En Rijn Verweda, wie dus jarenlang de frontsoldaat, zeg maar wat dan maar zeggen, voor de ChristenUnie in Kalmeloon, in Steerten, Dongerendeel en voor het Wetterskip. Ja, en wat mij opviel, Rekker en Verweda, Jowien dus van de Kalmer Kranten, Rekker in een vorig leven, laat me zeggen, voordat de politiek begon. Dan hij je nog wel skreun of verder dat denk ik. Doet hij in zijn ChristenUnie-tijd zie je het en in zijn pagina's denk ik. Ja. Ja, ik ga inderdaad hoe verder dat skreun. Ja, en dan hij hem te jaren ik 1999 beleven denk ik. 1999, ja. Nog maar niet even helpen. Ik denk het verder dat je wel aanvult. Een dieptepunt bij Marianne Vaatstra. Oh ja, ja. En laat eerlijk zeggen, dat we denk ik wel een van de meest trieste gebeurtenissen die wij meemaken hebben.
Waarbij echt nog een verkeerde vertocht worden. Dus al bij alles staan dan denk ik, jongens, wat is er lang mee oppakken ook, maar wat is er echt een volharding geweest van de familie Vaatstra om uiteindelijk toch met hulp van de Vries om terug te zetten en de dader te pakken. En dat weer echt een ontknoping. Dus moet je haast om googlen. Ik van het gezin wat daarachter zit. Dus dat is een hele trieste zaak geweest. Dat weer absoluut denk ik net meer een zaak van partijpolitiek. Dat gaan over hele orde dingen. Maar tegelijk, ik wil nog heel even naar die discussie. Want jou ziet in de sporthal op het moment dat er in oktober, in mei in 1999, het dramatische geval van Marianne Vaatstra, die bij Van Kleester libelleers vonwaard, toch een misdrijf om het lippen bracht. Oktober, een paar maanden later eigenlijk, de discussie over een nieuw AZC in Kolm. En jou moesten daar als politiek wat mee. Had dat ik politiek misschien wel een van de dreigste omstandigheden geweest? Ja, bij u wel politiek het dat invloed gewoon. Het is echt zo dat wij toen heel huiverig zien van jongens, we moeten letten op draagvlak. Dit is een gebeurtenis die het draagvlak dus net tan helemaal let. Eerst weer de groot draagvlak en hier toch net meer. En daarom is dit een gebeurtenis die het erin hakt in de meerskip. Toen maar die ijsmieterij, Burgemeester Visser. Ben er al hierbij geweest. Dan zit het bestuur wel onder druk natuurlijk. Jazeker. Maar ik moet eerlijk zeggen, ik heb het helemaal volgd. De rol van de media mag je net uitpoetsen. Ik zie die mensen achter de camera oprukken en daar gaan de ijsmieters erachteraan. En ze willen iets helemaal in scène zetten. En dat gebeurt natuurlijk vaker door de media. Dus de rol van de media is net helemaal objectief. Dat rekken weer toen ik media, hè? De discussie mij bevatten. Maar dat weer net de toen zeg je ook dat de rond. Die misschien wat objectiever, maar... Want jou moest dat toen ik verstaan zelf. Ja, ik had in de sporthal geweest. Het gebeurt op dat moment denk je haast van, dit ken je. Ik vind het, jouw microfoon doet het op een of andere manier net meer. Dus ik vind dat we er wat aan doen kunnen. Heb jij dit nog eens? Nou ja, volgens mij dit kinderen net aan komen. Maar het gebeurde wel. Wat verder is, dat is echt een probleem. Dan wordt direct net de media de schuld tegen aan. Ik ben wat minder precies daarin dan verder daarin is. Maar ik vond het verschrikkelijk wat er gebeurd is. Ten eerste natuurlijk waarom het gebeurde, maar wat er al hier... je zou het overom komen, een beetje vind ik met Sinterklaas en Zwarte Piet. Met Zwarte Piet, dat is precies hetzelfde. Ik had er moeite mee met dat soort dingen. En ik had er toen echt moeite mee dat op die manier toen bad is. Ik moet eerlijk zeggen, in Vassaveren, dit kan ik niet herinneren, ik ken in Rier dat er altijd op een fatsoenlijke manier over praat. De mensen zeggen, tuurlijk ben ik verschillend van mening, maar goed, we hebben het nou toch over hele bijzondere momenten die je in een Rietscarrière hebben. Dat we jouw Rietscarrière verder daar en bij jou wie het nog een journalistieke carrière. Maar je kunt de algemene vraag stellen. Hichte en dieptepunten in de politiek. Laten we er nog eens een dieptepunt in verwedderen deal bij pakken, Reitsma. Wat zit ze jou dan? Dat zelfs in de 18 bij jou net al in de gichtepunten geweest. Wat komt er in jou op? Ben je minder grutskop? Wat is misleren in jouw Rietsperiode? Nou ja, gelukkig zulke drama's zoals mijn vader hebben wij gelukkig net gewoon. De laatste jaren ben het ook wel dingen die is eigenlijk ontkaan binnen. Bruisend Hart in Halm, dat wordt toch wel een mooi project. En het is nog net helemaal van tafel, maar op een gegeven moment Halm die lust er heel veel aan. Die kreeg bij de provincie eigenlijk. Ja, eigenlijk, Bruisend Hart, heel groot mensen weet misschien dat niet wat het is, maar dat is eigenlijk een clustering van al je verenigingen en faciliteiten in Haarlem, die met elkaar oparbeiden en dat elkaar versterken kunnen. In de orenplak nemen ze dat wel MFC, hè? Ja, nou, dit wie nog groter. Ja, inderdaad. Met de sport en de zwembad en alles erbij. Waarom kellet dat ze dreig? Het kelder staat er omdat er eigenlijk het geld bij de provincie bij komen moest en die rondvoorwaarden stellen. En dat moest eigenlijk een regiofunctie hebben. En dat houdt ook in dat de Warpen als Marm en Blijen eigenlijk sportvoorzieningen eigenlijk opjagen moesten. En dat moest dan naar Haarlem. Nou, als gemeente zit me dan een beetje mee. Ja, daar hebben wij eigenlijk afspraken met die Warpen en met die verenigingen.
En als die geerwerkje wel prima, maar dat moet ook van onder nog opkomen. En misschien we halen hem dan op dat moment wel te gauw. Maar ik wil het nog wat scherper stellen. Hij jou daar als rietslid van het CDA, toch een grote mooi sturende partij. Hij er spiet van, hij hem te meer regie na, hij dat wij zeggen eigenlijk als totale gemeenteraad wel dat we hier aan Loeken moesten om dat binnen te halen. Alleen die raambetenksten die de provincie hier, ja, daar is het eigenlijk ook op strand. En we hebben wel lobbytek naar de provinciebestuur. Maar ja, fijn, Marem en Belaia in de keld neerletten, dat wordt de buurt ook net in. En ze moesten bij de provincie het plek krijgen. En dan stonden wij als gemeente op dat moment op het tweede plan. Hechtepunten, net of zelf ik wist. Goeie hechtepunten, had ik bij Rekker beginnen mooi. Nou ja, voor u, en dan bedoel ik mij de FNP, Fjouwerien, dat we sinds 82 de FNP in Kolmeland besteed nooit de mogelijkheid kregen om in een coalitie, want dat markeren altijd wat aan. Die een partij met een one-issue-partij. Ik ga eens een keer nog even zien van 2010, de geerstalling van toen het college. Nou, daar word ik net vrolijk van, mag ik eerlijk zeggen. En dan ben ik echt eerlijk dat ik zeg van dat we Fjouwer hier verliezen. Wie waren de grootste partij? Tegen met CDA nog? Qua zitten? In Kolmeland. Fjouwer zitten beide, ja? Ja, qua stem. Ja. Qua zitten met CDA Fjouwer. Na 100 jaar hier wie het CDA net meer de baas in Kolmeland. En dat vond ik, ja, sorry dat ik het zo zeg, maar ik vond het geweldig. We zijn al zonder last of ruggespraak, Joert. Zie het maar. Ja, nou, ik zei het. Ik vond dat geweldig. Dat eindelijk de FNP. Die stomme CDA is altijd... Nou, die stomme CDA's, nee, zou ik ook het beslist net zeggen. Maar ik vond wel mooi dat het dus een keer oors was dat er geen CDA in zit. En voor jou verder daar ben ik heel duidelijk in. CDA dus, daar in Kolmeland, dat neem ik dat weer. Wat weer voor jou in die Fjouwer die Kolm, of Dongen die mag zitten? Ik verzin me haast. Dat is maar kwart natuurlijk, maar wat is van de oude Fjouwer hier jou het meest bijbelen in positieve zin? In positieve zin is mij bijbelen, wij hielden even contact bij de Tweede Kamerfractie van de ChristenUnie. Toen we daar een initiatief in gewerken met de PvdA. Om echt meer rondom de meerskip, dat we het coalitieakkoord van in Dongendeel om dat echt stal te gaan. En dat is ook vooruitgrijpend op de nieuwe omgevingswet. De burger die maakt wat meer dan. De nieuwe democratie. De Jeremy Kootje Klinkenberg van de PvdA hebben een moors opgesteld. Dat is dan een initiatiefwest. En dat is mijn algemene stem met het oorlog. Ik ben daarna in een werkgroep ben ik deponeerde vanuit de Riet. En dan hebben we sterk maken van de nieuwe democratie. Jongens, we moeten meer naar de burger luisteren. We moeten meer naar de burger daar. Want die burger, daar gaat het door. Echt decentralisatie. Nou, en dan moet je luisteren. Een soort luisteren. Altijd dat burgers mij benaderen. Denk er naar daar west. Dus nou, dan kist ik wat bereiken. Zei je mag natuurlijk echt weer oppassen dat je net voor al je karken spannen is. Het moet wel binnen bepaalde kaders dat gaan. Maar dat heb als een hechtepunt dat beleven. En ik denk dat mijn opvolger daar eerst bij maakt. Die had een waasje in een week vrijgenomen bij Van der Heijden. Die zei van ik ga de meerskip in. En ik denk dat dat echt de lijn is. Marcel Alwatje had het inderdaad bloot en dat het goed gaat met het nieuwe gemeente. Want er is heel wat uitdagingen. Had je in Bilkerik, zei jij in de column en ik had ook een beetje moois kunnen. Behoud van voorzennings, Zwarrig, Sionsberg wat neemt, Wentenbouw, Krimp, ben we mee aan de gang met de Wienmoenen-discussie. Rekker? Dat laatste, die Wienmoenen-discussie, ik loop dan altijd naar een FNP'er, want die wil dat net. Ik wil dadelijk het hechtepunt van Rijtsma nog eventjes jaren. Maar voordat het hebben we dat net hand? Nou, ja. Hebben we dat net hand? Nou, dan mag het inderdaad even, ja. Maar voordat Safir is, geven we eerst de seling met verslaghouder René Koster, want die had de griffier bij hem staan. Maar nou, misschien toch nog wel een redelijk fleurig gezicht, René, als je naar de opkomst ziet verzorgen dat hij misschien toch richting de 50% gaat? Nou, Sietse Dijkstra is hier de rietsgriffier en die is eigenlijk altijd wel fleurig. Maar als hij fleurig wordt van 50%, dat is nog maar de vraag. Ik draai me maar even naar hem om. 50%, is dat een percentage dat je obliegt van worden? Uiteindelijk wel. Want ik zit al, ik denk 20 jaar op hetzelfde stembureau.
Dus ik hoor dat ik al 20 jaar bij hoe is het verenigd over de hele dag. En ik dacht vanmorgen, nou, dit ligt op vleen. We zitten echt wel op de helft van de raadsverkiezings van 4 en 8 jaar in. Maar ik ja, nou krijgen we rennen door de 50 waarschijnlijk. Dus uiteindelijk ben ik dat heel blij mee. Ja. En dan lijkt het van een soort mensen thuis van, dan is het gebeurd voor al die leesloekers. Maar als we eerlijk binnen en jou als je er 4 weten dat als je in oor, dan begint het pas. Nou, dat weet ik niet. Ze ben ik al weekend druk in het spier met de campagne. Maar ze zijn er nog net van in ieder geval. Wij beginnen morgen al met voorzichtige onzet richting de informatie. We hebben van Sneur een hele mooie teamdag georganiseerd voor de 29 nieuwe rietsleden. Die ben vrijdagmorgen wordt echt bekend welke 29 er nou daadwerkelijk inkomen. En dan gaan we een hele dag op een paard van door de hele gemeente heen. En dan zien we wat leuke onderwerpen bij de kop. Voor hun is het wel, hoop ik, een relax dag. We lezen ze in de watten. Ze krijgen wat informatie, we gaan wat leuke dingen doen. Op het einde even een borreltje en even eten. Nou, dan kun je ze snel uitrusten. Maar het wordt een drukke periode tussen het moment van het bekendmaken van de uitslag en 1 januari. Ja. Stel dat ze er nou net uitkomen, wat maak je dan op 1 januari? Ja, nou, wij krijgen eind december te heren waar de waarnemend burgemeester wordt. En die is dan in principe het enige collegelid op 1 januari. Dus als er geen wethouders komen, dan hebben we een soort verlichte despotie, zoals ze kennen. Hè? Dan is er een alleenheerser. Ik heb gehoord op Twitter in discussie geweest met een oud collega van mij, dat is een jurist puur zang, die is heel zwart-wit. Die zei er is geen keus. De wet Archie zei op de eerste werkdag na 1 januari beneemt de Rie zijn wethouder. Dus daar had geen keus, die moet er gewoon wezen. Maar we hadden in de campagne de partijen net heel veel uit. Wel eens in Sjoen denken, dan is het net heel dreig om naar een college te komen. Dat hoeft net, maar door een PNI-partij mee. Als die echt eraan uitspringen, dan wordt het ingewikkelder, denk ik. Als de bestaande partijen, zeg maar, de wat klassieke bestuurderspartijen, als die redelijk heen komen, nou, dan moet het slagje kennen tegen. Maar ja, het blijft politiek, hè? Het blijft politiek en het blijft dus spannend. Dank u wel, Sietse Dijkstra. Ja, die. Importeer mij verslagjouwer René Koster dus verderop hier in de IJsherberg in Dokkum. Dat we zitten met het programma Friesland kiest voor Omroep Friesland en voor RTV NOF. Ont tolvoeren vannacht had er uitslagen komen en de opkomst is 50%. Dat is aan de ene kant mooi, maar voor de mensen die daar al die stem tellen moeten, is het ook weer problematisch, denk ik, want er moet meer teld worden. Absoluut. Wieger Rekker, FNP Column, Pieter Eijtsma, CDA Verwedderen en Rijn Verweders, ChristenUnie Dongerdeel binnen bij zo'n tafel. Pieter Eijtsma, ik hier Jonan net hand, maar jouw hechtepunt. Ik ben je vergeten. Is dat een beetje symptomatisch van het Verwedderen? Of is het gewoon niet fout? Ja, Verwedderdeel kom ik in nog hechtepunten. Ja, wat is jouw... Had je een nimmermatten? Wat is dat dan? Hij heeft een briefje gemaakt, dus... ja, ik heb een briefje gemaakt en daar staan ze wel plus op meer punten op. Nou, brommelos. Nou, een van de grootste uitdagingen de laatste jaren, dat we eigenlijk de transitie in het sociaal domein. Daar zagen we als een bergje aan als gemeente. En ik moet wel zeggen, door de geerwerking, ik hier Noord-Eerst, hebben we dat met elkaar goed invullen kunnen en de slag maken kunnen op dat gebied. Dan denk je aan een WMO. Maar alles wat erbij heeft, met de mantelzorgers en omtankers, keukentafelgesprekken, Noordoost helpt. Maar ook de jeugdzorg, de participatie in NEF, een heel mooi bedrijf. We hebben mij ook al heel wezen bij ze kennen. Die een prachtig goed werk doet. De Jo-Binder, het leerlingenvervier naar het speciaal onderwijs. Wat in heel oor jasjes stutsen is. Nou, wat onremproblemen zo kijk ze, ja. Toch goed werkt en eigenlijk dichter bij de gemeente komen is. Je praat om enthousiasme, je moet naar 4 jaar terug. Ja, nou ja, fijn op want dat komt er meer hechtepunten als diptepunten. Het lijkt mij een goed moment om in elk geval nog te constateren dat Verwe daar nog één gemeente oerslijn heeft. Ja, er komen ze om eer nog rietslid in Verwedderen deel te worden. Dat is er net meer. Dit is net meer, hè? Ja, dat mooit niet, hè? Want ja, mijn naam is ik dan neer naar Verwedderen deel. Dus wat dat een keer zijn, dan vind ik dat wel wat spijtig. Maar ja, het is er net meer, hoor. Dus, Wint voor jou een beetje jet, nog terug in het wetenschapsbestuur nog een jaar en daarna nog volle plan. Hoe je dat voor jou reist? Maar wat zie je eigenlijk? Plan bedoel je? Ja, wat zei je nou?
Nou, die is een enorme leegte die je achterliet op 1 januari. Misschien Nou, 140 krijgen, hè? 240, hè? Ja, 240 Ja, ik heb niet krijgen. verzend, ik heb je 100 verteld. Oh, hey, nou, dat is net een beetje. dat scheelt nou. Ja, nou ja, fijn op een gegeven moment. Mijn werk is mijn hobby. Dus, Ja, dat scheelt. Maar ik heb altijd zacht om sinds mijn zoontje om een functie buiten de landbouw te hebben naast mijn werk. Om een breed geïnteresseerd te wezen in wat mensen bezighoudt. En dan komt verder wat op mijn paard, daar zit ik echt net doorheen. En van Rekker, je ook weer de pen hanteren, screwen? Nee. Nee? Nou, misschien de schroenen was een stukje, daar vreeg ik wel eens niet en was het van mijn schroeven. Maar ik had eigenlijk... ik had 3 hobby's en die lezen alle 3 in het mooiste dorp van deze nieuwe gemeente, Vinkleester. Ja, dat zeg ik duidelijk. Oké, hobby Ian. Hobby Ian, dat is Vinkleester op Vogelsang staat rondleidingsjaan. Dat doe ik vrij regelmatig. Hobby 2, dat is in Vinkleester in Bosk. Mijn eigen houtzaagje en kapje en... ben ik van de morgen ook bij geweest. En hobby 3 is de tuin in Vinkleester. In het Vinkleesterbos. De Grientetuin. Dus ik verveel me absoluut net. En er eigenlijk nog een, dat is over de tijd. Hobby Fjouwer, daar komt er. Wie ben caravan van Aarten. Dus ik geef het met de caravan op uit. En dan hoor je nooit meer dat eindelijke vergaderen ontjaren. Dat is net de bedoeling, nee. Heel duidelijk. Dan is dat clear. Zullen we nog een beroep doen op het politieke vingerspitsengevoel van deze gasten? Dat zou wel mooi zijn. We hebben ze nou zitten. Hè? Hoe komt het, denk je, maar deze verkiezingen? Heel kwaad. Rijtsma. Hoeveel zetten helpt het CDA voor jou? Ja, het CDA die gaat toch... we willen in ieder geval de grootste partij worden binnen deze gemeente. Hoeveel zetten? 9 zetten. 9 zetten. Dan zullen je altijd omhoren. Verder dan ChristenUnie. ChristenUnie 3 zetten. 3 zetten. FNP Rekker. Zo zitten. Als het alweer honoreerd wordt, dan komen er 39 zitten in de gemeente. Maar dat zijn we net. Wat is het allemaal? Ja. Het is nou haast 9 uur. We hebben geconstateerd de opkomst gaat aardig naar de 50%. Maar nog een minuut kan er stemd worden. Dus het kan nog omheen voor de nieuwe gemeente van Noord-Friesland. De gemeente die op 1 januari ontsteert uit de fusie van Verwedderdiel, Kolmeloon en Dongerendiel. En aanstaan naar 9, dan mogen we de eerste uitslagen verwachten. Ja, dat is volop reden om de radio en televisie aan te houden bij RTV, NOF en Aansnik bij Omroep Friesland. Want dadelijk hier aan tafel de 3 heegste burgers van de 3 gemeenten. Oud-burgemeester Waanders van Dongerendiel en dan zitten de burgemeesters van Kolmeloon, Bingen-Bilker en Verwedderdiel, Wil van den Berg. Hoe het al je commercieel, de Jest en Just het dadelijk hier bij Omroep Friesland en RTV NOF in Friesland kiest naar het NOS Journaal. Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Freddy van Tijn met het NOS-journaal. Volgende maand zijn in Zweden vredesbesprekingen over Jemen. Daar woedt al meer dan 3 jaar een burgeroorlog. De Amerikaanse minister van Defensie Mattis heeft gezegd dat zowel een delegatie van de Houthi-rebellen als van de regering van Jemen naar Zweden komt. De Verenigde Naties zullen de leiding hebben over de besprekingen. De aankondiging over vredesbesprekingen kan doordat de rebellen hebben aangekondigd dat ze de aanvallen op de regering van Jemen en bondgenoten in de omringende landen staken. Vanochtend maakte Save the Children bekend dat er sinds het uitbreken van de oorlog 85.000 kinderen onder de 5 jaar zijn gestorven van de honger. Het Openbaar Ministerie eist ruim €865.000 terug van 6 pluimveehouders. Ze zouden zich schuldig hebben gemaakt aan mestfraude. Voor honderden tot duizenden kippen betaalden ze geen rechten. Het OM eist ook werkstraffen, voorwaardelijke celstraffen en boetes. De mestproductie van de kippenboeren in Brabant en Limburg was veel te hoog, want boeren moeten rechten kopen of leasen om een bepaald aantal dieren te mogen houden en de bijbehorende mest te produceren. Het boek Zolang er leven is van Hendrik Groen is de winnaar van de NS Publieksprijs 2018. Het is de 2e keer dat een boek van Hendrik Groen de NS Publieksprijs wint. In 2016 kreeg hij de prijs al met pogingen iets van het leven te maken. De NS Publieksprijs is de grootste publieksprijs voor Nederlandse boeken. De winnende auteur krijgt €7500, een sculptuur van kunstenaar Jeroen Henneman en een jaar lang gratis eerste klas reizen. Het weer tot slot.
Het blijft op de meeste plaatsen droog. De temperatuur daalt. En in het binnenland kan die op veel plaatsen rond het vriespunt worden. Aan de kust blijft het boven 0. Morgen is het ook meest droog. En dan varieert de temperatuur van 3 graden in het noorden tot 7 in het zuiden. Dit was het NOS Journaal. Omroep Friesland en RTV NOF presenteren Friesland kiest. de Riesverkiezings van de nieuwe gemeente Matheest Friesland. Mij Andries Bakker en Jan Dirk de Haan. Het is 2 minuten nu een goeioen. Welkom bij de tweede uur van Friesland Kiest live in de IJsherberg in Dokkum. Ontolvoeren vannacht ben we bij jou met de uitslag van de gemeenteraadsverkiezings in Matheest Friesland. Ja, de stembussen zijn sletten en dat betekent dat er dadelijk teld worden kan. En dat tellen dat komt dan hier alweer naar de IJsherberg en in een grote zaal worden de resultaten gepresenteerd op een groot scherm. En in die zaal is verslaghouder René Koster. Ja, nou nog in de Lietse ziel, want de meeste mensen die binnenkomen, die zijn hier even gezellig bij de bar bij te praten. Dadelijk wordt het volle drokker, dan verkassen we naar die Gruttenzeel. En het is eigenlijk een beetje als mij dat voetbalje van een week, hè, wat de opkomst betreft. We toch van, jongens, dit komt helemaal net clear, maar na een magistrale eindspurt kwamen toch nog een mooi resultaat qua opkomst. Want het liep dus toch in de buurt van die 50% te zitten. Wat dat betekent, ik van de uitslag, dat jaren we dus, jong. En hier aan tafel van de IJsherberg dadelijk de architecten van de grote gemeente Matheest Friesland. Oud-burgemeester Waanders van de gemeente Dongerendiel. En de zittende burgemeesters Beert Bilker van Kolmelaan en Wil van den Berg van Verwedderdiel. Ja, hoe is het dan zo kom? Wat ging er vooral aan de fusie van 1 januari? Het liep het nou al zo logisch? Maar het hier ik heel makkelijk oorzaak in de kind. Jij jou aansten. Friesland kiest. Ja, het zijn de meesten die er het dichtst op zitten hebben bij de werindeling van Dongerendiel, van Kolmelaan en Verwedderdiel. Dat zijn de burgemeesters. We zijn blij dat de architecten van de fusie hier in de IJsherberg in Dokkum onskoot binnen onder tafel van Omroep Friesland en van RTV NOF. Ja, voor 2 burgemeesters beschutters die werindeling de eind van haar carrière. Beert Bilker van Kolmelaan en Wil van den Berg van Verwedderdiel. En het derde Marge Waanders het alweer een nieuw plakje van. Die is al burgemeester geworden van de gemeente Waardhoeken. Ja, ik zei het al, het had een dreig werindelingsproces geweest. Dat is altijd zo bij werindelingsprocessen. Het liep het nou eigenlijk wel heel logisch, maar het hiek heel makkelijk oors rinnen kind. Daar komen we aanstaan wel achter. Ja, we beginnen vanzelf met de man die het langst zit. Correct. 2010 augustus. Dan hebben we toen Wil van den Berg van de gemeente Verwedderdiel. Hij stond je niet zitten. Je moet het echt goed voldienen hebben. Dat was uitstekend, moet ik zeggen. Ja, ik heb het zeer naar mijn zin gehad. Hoe hij Verwedderdiel karakteriseert eigenlijk, als je die oude Santje als een uiteraard een landelijke gemeente. Met een gemeenteraad die ook wel wat ambitie uiteindelijk uitstraalde. En waar ik in ieder geval de opdracht kreeg van de commissaris om het een en ander te gaan doen. En dat hebben we dus met elkaar ook gedaan. En ik kijk dus ook terug op een hele positieve periode. Ja, het is nou dien, Verwedderdiel. Je bent de eerste burgemeester. Ja. Nog geen 1000 inwoners. Toch is die werindeling van Verwedderdiel met deze 2 andere gemeenten net vanzelfsprekend geweest. Nee. Want eigenlijk woon je het net. Nou, het is heel lang zo geweest dat men uiteindelijk gezegd heeft... We hebben eerst nog de move naar het westen toe gemaakt. Hè. We gaan naar het westen toe met de Middelzee-gemeenten. Er is uiteindelijk ook niks uitgelopen. En uiteindelijk heeft men gezegd, nee, dan gaan we toch maar naar de oost. En dat heeft men dus uiteindelijk ook gedaan. En waarom? Omdat ik toch wel het idee had dat in ieder geval een hoop mensen... zich qua levensovertuiging en levensstijl... toch ook wel met de mensen uit het Noordoosten verbonden voelden. En dat is denk ik een van de drijfveren geweest. Waardoor men uiteindelijk gezegd heeft van we gaan toch met elkaar verder in zee. Uw tweede gast is correct wat minder lang burgemeester. Het scheelt net vol in zijn gemeente Beert Bilker van Kolmelaan en Nieuw-Kruisland. We het vaak vergeten. Dan zie je eigenlijk altijd heel brimstig naar mij. Ja. Daarom zeg ik nou Kolmelaan, Nieuw-Kruisland. Je bent 2 maanden na van de berg in Kolmelaan beneemd. Het is toch een beetje spietig eigenlijk, hè? Dat je dan net langs zittende binnen. Daar heb ik nog nooit bij stilstaan. Nee. Dan net ik ben een collega heel graag die 2 maanden. Jo, ben ik een beetje historicus of misschien wel heel dal historicus, dan stekt dat toch? Nee, als ik bestuurder ben, heb ik al van dat soort dingen al les. Nee. Dat moet naar de tak op zien. Ja, want je hebt al zijn een beetje in oren naar dit peteer. Je hebt Santje niet burgemeester geweest, maar zodra wij beginnen over de Aron de Santje hier, dan zeg je jou, doe dat nog maar net. Nee, doe dat maar net. Anders krijg ik zo'n Nebukadnezar gevoel. Dan zie je het machtige wat ik gebouwd heb en daar hou ik net voor. Je moet eerst de noors de andere kant op, richting Achtkarspelen. Hè? Ja. Je hebt altijd zo'n kolombotten post, die jij eigenlijk op natuurlijke wijze bij elkaar. Yes. Het is het nooit worden. Nee, we hebben in Friesland een hele lange discussie. Heel lang, 7 decennia lang, over Friesland van Nijt, onder mij nou Joort. Van hoe dat maakt maar de taken van de gemeente. En dan dien je met de model 1 tot model 6, zeg maar.
En op een gegeven moment wie het Nova. En moesten wij, ik werd in Nova, binnen Nova kiezen, 2-2. En dan kies Dongerdeel Dantemodel en naar Kaspelen Kalmelo. Dus dat laai ik weer voor de hoorn. En toen hebben wij daar ook verkeersen. Tot Kaspelen en Tietjerkstel ook waar in de Jarmen voelen. Ja, dan weer de situatie weer was. En hoe zou je dan nou naar deze gemeente als Kalmelo zijnde? Is het dan toch wat een moedje omdat er niks over is? Nee, zo ervaar ik het net. Ten eerste, collega Waanders en ik hebben er echt lekker aan lutsen. We vonden het heel leuk om te dwangen. Iedereen zei wel, het is heel verschillend. Ja, maar via het net, maar Kasper weet ik heel verschillend west. Want zo is de Venus boeten post net. Dat is ik zeer strijdig. Dus hier heb ik een kwestie gewoon. En nu hebben we geen kwestie. Want wij zeiden, hey, wat leuk. Nee, gemeente. Dokkum is het haardplak. Kolm is het haardplak 2. Zal ik mevrouw Waanders dan ik maar even introduceren, want jij bent toch al neemt. De tweede burgemeester aan tafel, krekburgemeester van de gemeente Waardhoeken. Maar dat is de reden om hier bij u zo'n tafel te zitten om grond te zien op het fusieproces. Je hebt er misschien ook wel een beetje bij. Hè? Je maakt de verantwoording al is als bestuurder uiteindelijk. En het is opvallend. Verwedderen deal wil eigenlijk een andere kant uit Zeeg naar Middelzee. BM Belke die zegt naar Achtkarspelen. En Dongere deal bleun als een zielig lietsvogeltje oer. Nou, in mijn beleving had het zien hier hakken geweest, maar ik had nog nooit het gevoel gehad dat Dongeredeel een zielig lietsvogeltje weer. Dus ik denk dat dat wel taf valt. Maar wel alleenig. Altijd slagen we al een keer. Wat hier Dongeredeel dan, Martin? Nou, ik ga hem hard van de historie, werd mij de twee boormannen het oerhaal. Had ik net mij kregen. Ik weet wel toen ik binnenkwam in Dongeredeel. Dan het zien hier verlien. Toen merkte ik wel, de eerste raadsvergadering ging over de bestuurlijke toekomst. Van Dongeredeel. En een ier letter, want het weer nog een beetje te petit. Dat hingen we toen wel terug. De oppositiepartijen winnen al voor een bestuurlijke werindeling. En een ier letter, dus in 2010 en vanuit die tijd, en consequent, had de hele inrieder zijn van wij gaan voor die herindeling. Maar toen ik binnenkwam, toen merkte ik wel, er zit van alles van oud zeer, van misschien eerdere pogingen of wat dan ook. Dus als je dan krijg binnenkomt, dan kan je wel eens de vraag stellen, wat is die nou aan de hand? En het wie ook het moment dat de evaluatie van die Nova-gearworking, die stier op stapel. Nou, daar hebben we van lid we dat nou eens heel grondig doen. En toen hier ik al het gevoel, daaronder leidt die gevoeligheden van waar gaat mij waar in de toekomst misschien fuseren. Nou, dat is toen ik op tafel is dat kwam, toen wie de loft wie ik klaar. Ja. En toen komen we weer verder met nieuwe perspectieven. Maar toch, die vraag is een heel mooi antwoord wel, maar die vraag had je met Lena Hoorblum is nog net echt beantwoord. Wat hier dan gebeuren, man? Ja, nee, maar dat van de wierbeweging. En de wierbeweging wel in Dantemodel. Ik wil al wel wat in Verwedderdeel. Maar we wisten echt van we gaan nog wel een heel skof te gaan. Zoen al die beweging. Ja, nou, het is 4K. Het is nu 10 minuten nu 9. Dat betekent dat 10 minuten alleen de stembussen tegengegaan is. En ik ben benieuwd dat hij al op een kop is in een van de stembureaus. Dat is in het stadhuis of het gemeentehuis van Dongeredeel. Daar is dus verslagjouwer Bouke Koning. Bouke, had je die stembus al hard op een kop? Nou, ik ben er eigenlijk een beetje voorsteen in, want ja, dit woe ik natuurlijk mijn meidje. De eerste stembus die iepen gaat voor de nieuwe gemeente, wat is Friesland. Voorzitter, Goyo Gong, zou ik zeggen. Hij mij iepen, de stembus. Hoe laat de laatste stem eigenlijk binnenkwam? Ik denk 2 minuten van jongen, van Bergsma. Ja, ik en Bergsma. Hè? Nou, het meidje hem gauw iepen. Je kunt hem naar diepen krijgen. Daar gaat er. Het slot gaat rauw. En daar... Sjugges, een mooie volle container. Daar moet je toch heel tevreden mee wezen. Ja, absoluut. Dat is een mooi zwart. Ja. Nou, we houden hem net langer op, want er is een hele prutte helpkamer om te tellen. En we gaan zien wat voor verhouding dit qua stemmen oplevert. Ja, en Bergsma, een oren Bergsma, jou kwam hier 2 minuten van Jochen en binnen. Ja, heigend en wel. En dankzij de centrale as, ik stond 7:15, stond ik bij de grens bij Arnhem. En toen kwam ik met de DAB meteen op Radio Friesland. En ik denk, verrek, er zit nog wel een mogelijkheid in als ik een paar snelheden weet te overtreffen. En full speed ben ik hier naartoe gekomen. En toen moest ik het biljet nog van huis heljen. Ja.
En dat betekende dus dat ik 1 minuut, 2 minuten voor 9 hier was. En daar prijs ik mij gelukkig mee. Ik wil net weten hoe het dat jou dan door die centrale Azrien gaat. Is niet verstandig om dat je te zeggen. Want dat overtrof voor mij alles. Ja. Maar waarom ga je alles op alles zetten om die stem je nog in die bus te krijgen? Want je wint echt de laatste hier in Dokkum. Ja, omdat ik het belangrijk vind. En toen ik dacht, het zit erin. Nou, dan probeer je er alles uit te halen wat er maar in zit. En op die manier is me dat dus lukt. En daar ben ik heel blij mee. En we hebben het achter u, het ritselen van de stembiljetten. Ze worden op dit moment uit de container wijhellen. Hij gaat op een kop, alles leidt er klaar voor. En het stem van de het tellen van de stem is begonnen. We weten van Jonne eindelijk hoe de stemt is hier voor de nieuwe gemeente Noord-Friesland. Omroep Friesland en RTV NOF presenteren Friesland kiest. Ja, in januari, dan is het echt zo via de betten van de gemeente Noord-Friesland. Dan verdwijnen Verwedderen-deal, dan verdwijnen Kolmeloon en dan verdwijnt ik Dongeren-deal. Maar ja, hoe is het nou zo via Kaam? Deze gemeente, is dat wel de ideale gemeente? Ja, we praten erover, maar de Bargmasters die zo aan het roer staan, de oude Ronde Jeren, Wil van den Berg van de gemeente Verwedderen-deal, Berend Bilker van de gemeente Kolmeloon en Nieuw-Kruisland en Marga Waanders van de gemeente Dongeren-deal. Ja, virtueel hier eigenlijk Bilker een stoel bijstaan maken. Fjouwerstwal. Daar hier een burgemeester bij zitten. Virtueel? Ja. Gewoon echt? Echt? Ja. Dat hier de gemeente Dantebriel wezen mag. Ja, dat hier mijn ideaal plaatsje wel kennen maken. Maar ik zeg altijd, jongens, dat is een feit. Ik het jammer vinden, vind ik het jammer, maar het is wel een feit. Hoe zeg je dat, mevrouw Waanders? Nee, hetzelfde. En dat wij hier hoopt dat met die overeenkomst die wij hier in 2014 met de afspraak dat voor 1 april 2016 alle rieren uitsprutsen zo'n over de volgende stap. Nou, toen hier we vanzelfs hoopt dat ik dan te mijn deel die stap zetten zoeken. Nou, dat is net wat. En die mogelijkheid die weer. Daar had ik een broek van maken. En, dus ja, daar kist een hengie bloeien, maar dat helpt het net. En we zullen het zien wat er in de toekomst wordt. Van den Berg, hoe slim vind je het dat Dantumodel net mooi doet? Ik geloof in het zelfbeschikkingsrecht van de gemeente. Het is zo dat Dantumodel bewust een keuze heeft gemaakt uiteindelijk. Men heeft wel gezegd, wij doen mee met de ambtelijke samenwerking. Dat doet men ook, daar doet men er vol ook aan mee. En uiteindelijk zeg ik wel van zulke soort zaken die zo belangrijk zijn voor de toekomst van het gebied. Die moet je niet dwangmatig afdwingen. Nee, dan moet op een gegeven moment een stukje vrijwilligheid uit voortvloeien. En ik denk dat de keuze die het gemeentebestuur van Dantumodel heeft gemaakt gewoon te respecteren is. En dat is het. Maar is het net zo, als je een ambtelijke fusie doet, dan ben je al safir hinnen. Dat is die bestuurlijke toch maar er zijn in Nederland talloze voorbeelden waarbij bij wijze van spreken de zelfstandigheid blijft. Terwijl het uiteindelijk zo is dat men ambtelijk gewoon goed samenwerkt. En daar zijn ook, bijvoorbeeld in de Oostgemeenten, in Noord-Holland, daar zijn de gemeenten ook die op die manier samenwerken. En dat zijn best hele goede resultaten. Dus wat dat betreft hangt het een beetje af van de gemeentebesturen. En dat men dus daarvoor gekozen heeft. Dat is de bevoegdheid van de gemeenteraad zelf. Maar stel nou dat we het op deze jaar nog verder krijgen, hè? Stel nou dat we Dantumodel hier nog bij gaan willen. Kun je ook wat reclame maken? Ik ga wat reclame maken. Ja, ik ga niet reclame maken. Ik vind gewoon dat het is een bestuurlijke afweging. Nee, ik moet echt concreet hebben. Verwedderen deal. Get nou op in wat is Friesland. Ja. Kun je eens 2 voordelen nemen dit jouw gemeente al bijschrijven? Wat wel gebleken is dat door middel van de samenwerking bijvoorbeeld de kwaliteit van besluitvorming en dergelijke toch wel op een hoger plan is gekomen. Er is wat dat betreft een hoop kennis is er gedaan. Ik heb ook het idee dat het ambitieniveau wat men dus heeft, en met de grotere gemeente, dat het ook veel meer gezicht en inhoud zal krijgen. Dus wat dat betreft zie ik ook wel voordelen daarvan. Ja, financieel misschien ook voordeel? Nou, misschien uiteindelijk wel, maar uiteindelijk is het wel. Er is uit onderzoek gebleken dat de samenwerking niet in de eerste plaats kostenvoordeel oplevert. En waar men dus heel goed voor moet waken is, en echt heel goed voor moet waken is, dat de afstand van het bestuur tot aan de burgerij, dat die niet te groot wordt. Dat men probeert er wat aan te doen. Financieel. Ja, ik kan me best voorstellen dat je als verwedderdeel ik net alles betalen kennen op het moment dat je zelfstandig bloedt. Ja, en daar moet oren bijspringen. Dat is natuurlijk zo. We hebben op een gegeven moment, wij zijn in een wat vervelende positie zijn we terechtgekomen. Maar ik heb dat nog eens nagekeken. Maar wij hebben de laatste jaren, vanaf 2017, hebben wij die posten, die zijn allemaal te beschouwen. 3,9 miljoen euro hebben wij uitgegeven aan allerlei zaken. De Donia-weg gedaan. We hebben ons moeten uitkopen uit Noordwest-Friesland vandaan, uit de sociale dienststal daar. En zo zijn er talloze kosten geweest die we hebben uitgegeven. We hebben heel veel geld moeten uitgeven, waardoor
waardoor we in die positie zijn gekomen. Maar hij was naar de borrel Lucien van jongens, kan je nu eens even helpen? Maar, nou, dat is in feite al gebeurd. Hè? Doordat er uiteindelijk door de eenheid is ontstaan. Hebben we wel gezegd, de gemeente Kolmerland en ook de gemeente Dongeradeel heeft gezegd, wij nemen bepaalde kosten voor jullie over. Maar dat het verklaarbaar is heel duidelijk, omdat wij de afgelopen periode heel veel geld hebben moeten uitgeven. Ja, mevrouw Waanders, Dongeradeel, de burgers van Dongeradeel hadden de burgers van Verwetterdeel al een beetje geholpen? Financieel zien? Ja, een beetje. Beetje. Ja. Hoeveel is een beetje? Nou, dat binnen echt net grote bedragen. Het wie meer het, als Jos naar de takkomst, dat het dan, maar ja goed, dat ken de heer Van den Berg zelfs ook wel sissen. Dan wie dat wel een wat penibele toestand hier dat West. Maar het gaat hem in zijn algemeen meer om de kracht van dat geerwerkje. En uiteindelijk één sterke gemeente wijzen. En met name ik op termijn. Hè. In eerste instantie had er een soort werk van. Dus dat profijt, dat komt in de rim van de jaren. Want wat er is, dat wordt geervoegd. En van daaruit kerst die verder ontwikkelen. Kerst naar je verbindingen in het gebied ziet je. Bist een sterke partner. Ik voor orenpartijen, ik voor de provincie. En daar zit echt het profijt in. Van den Berg kijk ik iets interessants zo van onderen op. Maat je gemeente verplicht om wel of net mooi te doen. Daar praten we haast direct even over Frederik. Want René Koster hier ergens oors op een plakje hier in IJsselberg. René, Do heeft daar een interessant persoon. Sint-Lieveron. Ja, dan ben je al een hele interessante persoon. Maar op dit site is zo dat de zaal, die grote lege zaal, staat gewoon ik wat voller wordt. En een van de eersten die een keertje in kwam is Johan Talsma. En dat is een van de kandidaten. Sterker nog, de listloeker van de eerste lokale partij Noord-Eerst Friesland. Een beetje het gezicht haast van de campagnes, zo'n je ze kennen. Waarom wie is je appetiet? Ja, het brandde mij in. Ik wil je hennen. Ik dacht, ik zit 4 uur thuis, even hier een hapje eten gewoon. Ik denk van even een poedelje en klein en dan geven we die kant uit nou. Want bij de grote politieke partijen is wel eens pas als de uitslag bekend is en als ze weten wat de uitslag is, komen ze naar de zaaltjes waar dan de medestanders zitten. Kun je niet het skillen? Nee, ik denk van misschien ben er wat sympathisanten van u. Dan kijk ik een praatje met jongen lezen, hè, voordat die jongen het echte werk begint. En ja, zo ben we heen gegaan. Ik weet denk ik een van de eerste jaren. Hoe griezelig stevige campagne viert. Wilt je met een nieuwe partij binnen daar geen ondervinding mee hier en hoe dat bevalt? Ja, het was heel dreig. Maar dat zelf voor iedere partij wel dreig was daar. We in Prudde Boorden van ons van hier. Dus wij alles ik weer op naar we dwammen. Nou ja, en zoals ik al zei, we zijn altijd een licht groepje. Nou ja, het werkleiden wat onder, de familieleiden wat onder, vrouwen bij. En op een gegeven moment, ja, dan zei ik van, nou zeg ik als ik een keer thuis kom. Ja, maar ik zeg, ik moet nou in een bordje plaatsen, want dat moet nou niet zeggen. Maar we gaan correct nog even met Dijkstra praten. Als de uitslag dadelijk bekend is, dan is het werk nog net hoe. Had je hem erin komen te meesten? Nee, dat is een ding wat zeker is. Alles moet weer opgeroepen worden. En vanaf morgen dan zal de grootste partij mijn waard zich praten willen. Ja, en dan wordt het nog een hele drokke weekend tot al nee. Nou ga je ook met een knieperg alles zijn, wij krijgen 12 zitten. Ja, dan ben je de grootste partij. Dat hou ik nog steeds vol. Ja, dat hoop ik nog steeds van het. Dus dan mag ik nog het initiatief nemen? Dan moeten we het initiatief nemen, ja. Dat zou heel mooi wijzen. Ja, maar even serieus, wanneer ben je tevreden met hoeveel zitten? Ach, ik denk dat elke zetel die we nou hellen, dat is al heel mooi. Hè? We zijn juist direct al weer op televisie. In heel Kwaskov kwartier bij wij ontstien. En mega groot in leden en zo. Dus ik denk van, met alles wat we bereikt hebben, ik denk als we de eerste 1, 2 traaien krijgen, dan kunnen we in ieder geval leuk mooi doen. En dan hopen we dat we traaien heel hier, bam, er bovenop kennen. Mega groot in leden, hoeveel leden heb je? Op 49. Ja. We gingen er eerst 50, maar dus helaas is er 1 uur ontvallen. Ja. En ja, in wezen we gaan naar mij tellen, dus als we jong wensen is het voor haar natuurlijk. Nou, ik hoop van Jim dat het Jim slaagt. Ja, ik ook. Dank u wel. Riedsverkiezings in Noord-Eerst Friesland. Volg je de uitslag bij Omroep Friesland en RTV NOF. René Kosterman, Johan Talsma van de ELP. Dat weer René, hè? Ja. Mooi Johan Talsma van de ELP.
Die het eerste opzetten hebben we als partij, maar nou ik tevreden is met elke zet die te krijgt. Wij praten verder met de burgemeesters aan tafel die het fusieproces al begelaat hebben. Wil van den Berg van Wedderdeel, Beerden Bilke, Kalman en Nieuw-Kruisland en Margewaanders van Dongeredeel. We winnen bleun bij wol of net ingrijpen door de provincie als een bepaalde gemeente net mooi dan wil. Dantumdeel wil dus net mooi in die gemeentelijke fusie, wel ambtelijk, net bestuurlijk. Bilker, hier de provincie misschien dat wel sturen matten, dat Dantumdeel mooi die hier. Ja, dat hier al je wel kennen, maar op basis waarvan. En uiteindelijk, wat collega Van den Berg niet zei, is het wel een autonomie van de Riet. En hoe zal een provincie, hoe zal GS, hoe zal een commissaris, hoe zal ze geen raad zult dit beslissen? Nou ja, als ze voor zorgen dat zo'n gemeente ja, dan kunnen ze heekse gesprekken vieren, maar dat zit ik net op. En dat is ik net gebeurd, dus ik heb er net zo vol om dit soort bespiegelingen. Want wij hebben nu dit feit en ik ben blij. Ik zie nog heel tijd uit op dat kaartje van die nieuwe gemeente. Dan denk ik hier daar wel zin om daar om mij te werken. En dan mag ik net niet stilstaan bij wat als. Nee, maar goed, Joost is dus van onderop Liekers van den Berg. Nee, dat zei ik eigenlijk net. Ik vind, nou ja. Nee, ik vind dat je... Dat het, Joost is op basis waarvan maar ze dan wel ingrijpen. Nee, maar de Riet is autonoom. Maar ik vind wel dat bij dat proces, wat Margewaans niet helemaal schetste, dat winnen we zo leuk met jou aan de start. En dan was het zo graag dat het met jou eindigt in een goed resultaat. Nou, dat is op het laatste moment net gebeurd. Ja, jammer, maar het is een feit. Is dat veel ook een van de punten dat je zegt, mevrouw Anders, een van mijn dieptepunten in mijn carrière, bestuurlijk jongen in Dongeredeel, dat ik dat net voor me kon krijgen, hè? Dat Dantumdeel erbij is? Nee. Dat kan je dat niks kunnen? Nee, ik hier dat ik altijd rekening mee horen dat het geval wezen kon. En op een gegeven moment dan, zij had besluit genomen, dus dan kun je mij zien treien verder. En nee, dat vind ik geen dieptepunt. Nee, dat is een erkenning, ook wat Ben Bilker zei. Dat is het recht van de RIA. En de provincie kan ook praten wat ze willen, maar het is een besluit van de RIA. En dat hebben we te respecteren. Pak ik er nog een punt bij. Want op een stuit win je aan de ambtelijke fusie. Die is er uiteindelijk in Kaam. Maar wel een jaar later, dat is dat de bedoeling weer. Ja. Je woont rap in, ik dacht 2016, het is 2000 weer. Ja. Is dat wel een punt wat jou verzissen van, daar heb ik als burgemeester eventjes te vlug geweest? Ik denk dat wij daar te optimistisch over zijn. Niet alleen gaat het om het tempo, maar ook om de ompak. Dat wij toch, wat letters zijn worden is dubbeltje op de eerste rang. Wij zoeken zelfs al, met alleen nog bestaande capaciteit. Daar hebben we ons gewoon op verzoen. En dan moest even toch een paar minder weken, maar dat zit er dan bij. En gelukkig hebben wij doen, hoe heet de man van de bestuursacademie ook alweer, die had in een groot tempo had hij even zo'n van, waarom is dat nou misleren? Waarom slag dat net met ingang van 1 januari 2016? Nou, die heeft daar heel snel een paar goede conclusies loekt. Die had ik onbevelingsdien en gelukkig alle rien had dat heel snel oernom. En die had zijn Gita dus niet. Het winnen een paar hele minder weken. Dat jij het dan net zo vaak. Dat budget, Bilker, jou knik ik. Dat hij je onlukt. Dat je echt eventjes balen als een stekker. Besprekingen bij de bonden, dat doe ik nog. En dat weer een hele beroerde week, november, december, 16. Ja. Ik zei het nog echt toevallig, Joert, hebben we er nog even hoe sprutsen. Wij hier een zwaarvoudiger maken. En dat is zo. Wij wonen echt te graag. Je bent te naïef, West. Wij wonen te graag. Ja. En daar ben je naïef. Maar wij tochten, want we hier wel in schema zetten, wij reren dat. Maar ja, dan hebben ze zulke ingewikkelde besprekingen als dit over sociaal statuten. Ja, dat vertrouwden ze net. Dus dat ging niet. Nee. Zelfs verder net zo slim, maar met name voor de ambtelijke organisatie. Hè? Want als je niet snapt, dat is een periode van onwissigheid. Er wordt een soort vregen van alle mensen. En dan strandt dit. En dan maar ze mij delen, jongens, het slag het net. Het wordt een hier letter. Maar ik moet ook zeggen, doet wij eenmaal aan het begin van dat nije hier. Toen kwam de vader in, waar ik echt yieldvrij maken om dat proces beter in de stokken te krijgen. En toen had het echt van Meterfoon had het echt goed doen. Ja. En toen ben we echt met fase
ben we echt teruggestemd naar het eind van dit jaar. Maar is het een punt, weet je, wat jou gaat nou naar je gemeente, Kalmeloon houdt op, jou hoor ik op Bilker en het hield van jou van de Berg ik. Maar jou gaat naar je gemeente, Waardhoeken, is dit een punt wat je van denken, maar dit zie ik altijd onthouden en broek ik weer in mijn politieke carrière? Van alles leerst vanzelfs, hè? Ja. Dus, en het is... Janine is perfect. En we hebben Savisa, al laat ik voor mezelf praten, Savisa een heel soort leert vanzelf van dat hele fusieproces. En dat wie op hemzelf echt wel weer een mooie periode. We hebben hier even die per week van de knop maakt om, het maakt oors. En dat hebben we echt dien. Maar het had echt een mooie periode geweest van hele mooie gearwerking. En dan had ze een soort van les en dat neemt mij. Ja. Hoe heb je dat beleefd van de Berg? Want je kijkt er al wat zitten toen kijk, dat zijn processen. Uiteindelijk is het wel zo, bestuurlijk worden de lijnen worden uitgezet. En zo'n organisatie die moet zich daar ook in plooien. Je hebt ook te maken met een ondernemingsraad. En soms dan moet je die stappen dan wel zetten. En dan moet je ook even de tijd voor nemen. Dit soort processen zijn hartstikke belangrijk. Zijn ingrijpend ook in zo'n organisatie. Dus dan is het devies van haast nu langzaam. Daar komt het eigenlijk op neer, want anders troffel je. En wij hebben er toen voor gekozen dat we gezegd hebben van nou, het is wel vervelend dat het zo is. Maar dan kunnen we het beter een jaar uitstellen. En het uiteindelijk goed te laten landen om uiteindelijk straks een goede organisatie te krijgen. En dat hebben we gedaan. En dat is nog gebeurd. En dat is gebeurd. Die ambtelijke fusie is er ook al, maar de DDFK, dus mooi dan erbij. Nou, ik de bestuurlijke fusie, wat maar ingang van 1 januari is die naar je gemeente. Wat is Friesland? Bilker, is die clear voor alle objecten die dit gebied heeft? Want we hebben in een column van Inne Bilker. Familie, ja. Je familie van jou, zo krijg ik zeggen. Maar vorig horen die hier al wat dingen, hè? De krimp. Ja, wij konden net jaren, dus ik heb net heel wat te zeggen. Er is wat objecten, hè? Dat is ik zo. Nee, maar dat is het leuke van dit gebied. Ik zou er echt zin in om de mij aan de slag te gaan. Maar dit zijn 3 hele verschillende gemeenten. Toch hebben ze eenzelfde soort problematiek. We zijn alle jaar ontzettend eager over werkgelegenheid. We zijn eager om aan ons dorpen wat te doen. Want we willen er mooi en netjes vast te hebben. We hebben een prachtige stad. We hebben hele bijzondere mooie dorpen. Daar maak je iets mee. Nou, en dan komt jouw vraag. Hoe gaan we hier in een ambtelijke structuur? Hoe zitten we in al die ontwikkelingen? Daar heb ik wel zorgen over, mag ik eerlijk zeggen. Wat voor zorg? Nou, wij komen al uit die 3 verschillende gemeenten. En dan ben je net direct op dat niveau van die nieuwe gemeente. Wij bestuurders, wij moeten ook ons denken even omzetten dat we naar een oor gebied zitten. En dat is ambtelijk, het is nog net overal de mensen op dat niveau was het eigenlijk graag worst. Dat is logisch, dat is hartstikke logisch, want dat is een fusieproces. Dus dat groeit. Maar nou ja, daar heb ik zwaar genoeg. Ja. Kun je een voorbeeld nemen? Op welk vlak? Kun je het heel concreet maken? Jawel, ik kan het heel concreet maken. Verschillende voorbeelden. Ja, maar je vraagt mij naar één. Economische ontwikkeling vind ik heel belangrijk voor dit gebied. Nou, dan moet je een hele sterke afdeling hebben. Dan moet je een heel sterk team hebben. Dat team wat er zit is trouwens hartstikke sterk. Maar ik moet dan wel even een tandje meer. Meer voorbeelden? Meer mensen, maar net zozeer meer mensen, maar wel even kwalitatief. Ja. Dat is bijvoorbeeld accountmanagers heeft voor sectoren in bedrijven. Dat is er een soort ambassadeurfunctie van makkers. Ja, dat is mijn ideaal. We horen van voorziening, dat is hier natuurlijk ook een hot thema van de Berg. Ik vind het belangrijk, en daar verschil ik een beetje van mijn collega's. Ik vind het heel belangrijk dat men fysiek in het gebied aanwezig is. Het is een groot gebied geworden. Het loopt van de Hallemroek aan de westzijde tot aan de grens met Groningen aan de oostzijde. Dus wat dat betreft is het een groot gebied. Er zijn ook heel wat dorpen. Ik meen dik meer dan 50 dorpen dat we met elkaar hebben. Dus ik vind het heel belangrijk dat dus de gemeente fysiek aanwezig is in dat gebied. Dat er niet te grote afstand is. Ik ben dus ook geen voorstander van om alles maar uiteindelijk te concentreren, bijvoorbeeld in Dokkum of in Damwoude in de samenwerking. Nee, ik vind dat je moet zorgen in het kader van het gebiedsgericht werken, dat je zegt van laten we ook in het gebied aan de oostkant en de westkant een duidelijke post hebben waar mensen naartoe kunnen gaan. Daar zijn verschillende voorbeelden van in het land en dat werkt gewoon hartstikke goed. En om juist te voorkomen dat in deze fase het bestuur vervreemdt van de bevolking, moet je daar extra oog voor hebben. Wij zouden het dan hebben bijvoorbeeld? Nou, bijvoorbeeld je zou kunnen zeggen voor een gebiedsgericht werken zou het heel goed kunnen dat je de bestaande gemeentehuizen in Kolm en bijvoorbeeld in Verwert, dat je die daarvoor gebruikt. Dat zijn goed geoutilleerde voorzieningen daar zo en die kun je gebruiken. Maar daar is mijn collega het niet mee eens, maar dat weet ik wel. Maar wij respecteren elkaar daar wel in, maar dat vind ik wel. Nou, dan hebben we haast en we verder praten, want het is verslag jou op Bouke Koning. Zien, ja, het is jou wat zien, dus Bouke, daar kerst vast al wat meer vertellen.
Ja, dat ken ik zeker. Want we weten inmiddels dat er nou al wel wat uitslagen binnenkomen. De stem worden teld op ieder stembureau. Dus op de locatie waar de stem ik daadwerkelijk uitbracht binnen. Dat wordt dan terugbellen volgens mij hier naar het gemeentehuis. En inmiddels kunnen wij vertellen dat er wel het een en ander al gebeurt. Dat er in ieder geval al berichten binnenkomen. Naast mij staat Ida Boersma. We staan in het stadhuis, het gemeentehuis van Dongeredeel. Wat is die functie officieel van Jonne? Ik ben specialist burgerzaken en ik zit in de werkgroep verkiezingen. Kun je dan mij uitleggen hoe dat nou gaat? Want Jelloerlien binnen de stembureaus tegengaan. Hoe is nou het proces hier om ervoor te zorgen dat wij samen de eerste uitslagen te hebben krijgen? We willen dat het proces zo snel mogelijk verrent. Daarom hebben we een belteam hier op het gemeentehuis. En we willen dat de voorzitter zo snel mogelijk de stemmen tellen en eerst de uitslagen terugbellen. En er zijn al aardig wat stemmen terugbellen van de jongens. Want daar zit heel Noord-Friesland natuurlijk nou op te wachten. Is er al wat binnen? En wat haast al binnen? Wij hadden al, ik ga hier al een stapeltje binnen. En ik denk dat er momenteel al meer wat binnen is. Ik ben hier al een koffietje bij. Dus ik denk dat er momenteel de eerste 12 stembureaus al binnen. En nou begreep ik dat we per 10 stembureaus proberen te presenteren. Dus dat betekent eigenlijk dat de eerste uitslag samen 10 uur per minuut al ontstaande is daar in de IJsselberg. Dat hoop ik inderdaad, dat ze daar de eerste uitslagen binnen en dat ze daar het presenteren kunnen inderdaad. Ja. Wat wie het eerste stembureau was al binnen kregen naast mij in team? Zwijger Bos wie de eerste van de jongens. En die wie kwartieren had u het terugbellen, dus dat vonden wij vrij snel. En wanneer verwachten ze de laatste? Het is altijd heel moeilijk te zeggen, maar we hopen toch dat het al zo snel mogelijk gaat van de jongens. Ja. Helemaal goed. Hoe langer ik daar van het werk al hoor, des te langer wacht ze we uitslagen. Dus ik leed tegen gauw in. Ida, dankjewel voor nou. Graag gedaan. En Ida die gaat weer bezig met het belteam om de uitslagen binnen te krijgen. Ja, Zwijgerbos wie dus het eerste stembureau wat kleer wie Wierum binnen in ieder geval al binnen Moara en Nes-ek. Het eerste mobiele stembureau ga ik direct achter bij Delsco en jongen die haar ek alles al telt. Dus dat betekent dat binnen nou en een paar minuten de eerste tussen staan presenteren we het bij hem in de IJsselberg. Riedsverkiezings in Noord-Friesland. Volg je de uitslag bij Omroep Friesland en RTV NOF. Friesland kiest. En Friesland kiest is er hier bij Omroep Friesland en bij RTV NOF onttol voor de vannacht. Maar dadelijk dus die uitslag en het wordt heel iets spannender. Ze gauw het hier binnen dan jij dat hier in het programma. Maar correct als in de eerste uur van Friesland kiest is er in de tweede uur weer een column. En die komt nou van theatermaakster, docenten, regisseur en actrice Eline de Vries. Het zit wel goed oud, maar jij er van Westergeest. Eline, de microfoon is voor jou. Nou, goeie Joen. Even een introductie op de column. Want ik volg je zelfs wel meer mensen van nieuwspagina's op Facebook. Omroep Friesland, RTV Noord-Friesland. En ze begint een nieuwsbericht altijd met het plakkenwet nieuws plak vindt. En een aantal jaren voel me al op dat er een heel soort nieuws in column weer. Column hier, column daar, column dit, column dat. En nou ben ik altijd wel wat trager met dat soort dingen. Zo heb ik een heel skof van mijn leven altijd gedacht dat de afslag bij Zurich, bij de Oosterdik en afslag naar Zwitserland weer. Nou, ik met dit column, toen ik even van vregen worden en ik kwam Skoflien en erachter kwam hoe het schreeuwde. Dus blijkt de column dags net zo sensationeel te wezen als ik dacht. Maar goed, een column dus hier voor Joen in Dokkum. Op een warme zomerdag zit ik op een bankje bij de Sadiek in Holwert. Of moet ik zeggen Holwert on Zee. Een oud wiefke komt naast mij zitten en wij turen over het wetter. Waar komst wij? Vreegt ze. Ik geniet je van binnen. Het is altijd een van de eerste vragen die ze krijgt als het ergens bist. De vraag is dan vanzelfs wat ze precies bedoelt. Het plakken werd mijn hoer stiert. Ik de sleutel alle dagen in het slot stek. En werd ik maar eens wekken word. Of bedoelt ze mijn beddenplak? Daar werd ik hik en tuin bin. Ik ben in het ziekenhuis, hier in Dokkum. Kom ik daar, of beter zijn hier dan wij. Maar daar ben ik net grutbracht. Ik ben opgegroeid in Westergeest, Kalmelaan. En ik ben er eentje van Aldert en Nienke. En mijn mem wie er eentje van de Malkboer. Dat is geen grap. Ik ben er eentje van. Dat is blijkbaar goed om te weten. Maar waarom ijs? Ik ben dus gewoon ik. En maakt het uit wat voor werk mijn heid docht of hoe kleur mijn mem had. Maar goed, ik dwaal al. Ik maak toch een karmaatje. En omdat ik er dan het heel dag uit ben, kies ik ervoor om alle keer een oorantwoord te hebben. Dit keer kies ik voor Westergeest. Daar heb ik de meeste jaren van mijn leven wennen. Meeste stem Jilde, democratisch het beste antwoord. Westergeest, zeg ik. Ah, waar heb ik dus? Had ik een mes in de boezem? Haha, goeie grap, denk ik dan. Is dat het enige wat er associeerd wordt met de woorden? En ben ik dan een waardpiek, vreeg ik mezelf aan. En wat is dat dan?
ik moet eerlijk zeggen dat ik wel geniezen kan om hoe wij als woordpikken sommige woorden dus moeten fabriceren. Ja, zaterdag weekend met de trein vanuit de Westereen neemt de beun bij je maat van mij in Veenwoon. Ja, bij heel je bliksem. Het woord Wiefke en ik hebben een peteer over het onderwerp. Tijden verhoren bedient ze. Wiels wij over de zee turen. Het Wiefke wen al haar hele leven in Holwert en haar eigen sissen een echte Holwerder. Ken ik een Holwerder worden, vreeg ik? Nee, zei ze duidelijk. Waarom net, reageer ik? Een echte Holwerder is je bennen. Oké, maar als ik mij je nou thuis vielen wil. Ze denkt even na, stiert dan op en zei: als die maar onpast. En ze verdwijnt. En wielst ik hoe de ondergaande zinnensjoch en mijn thezen er even zo geen lid, denk ik zal dus niet een Holwerder, een damwaadster of een verwerder worden. Omdat ik geen het bennen ben. En ik ben geen woordpiek en geen Kalmerlander, want dat bestaat aanst niet meer. Ik ben je nou in Ljouwert, maar ik viel mij echt geen Liewaarder. Ljouwert is geen Friesland sinds de dags. Maar ik viel mij wel verboen bij Friesland. Is het dan de taal? Maar de taal en mijn taal verroert, want ik praat net meer Wootsk. Al hoewel er in de woorden ik met taal onverschillende kleuren binnen de taal binnen. Kallen met Kalmers, boeren met Boremers, het Westereenders en ze vat hinnen. Ik ben dus geen Ljouwter, Dokkemer of Westergeester. Ben ik een Fries? En is het omdat ik Fries spreek? Mijn vriendin Karin ben het al haar hele leven in Friesland. Kan zij haar dan ook een Fries vielen? En wat is hij Fries? Is het dat wat u bindt, de taal? De cultuur, het verliezen, uw tradities als nationale minderheid. Wij binnen de Friezen, zij binnen dit, zie ik dan. Maar wat is dan een wij en waar ben ik? Even viel ik mij ellendig daar op het uiterste godvergeten plakje in Friesland. Waar jij ik bij? Ik word er eerlijk zijn een beetje bang van. Waarom had het in je meer wurg wezen als het oren? Het in het oren uitsletten. Wij binnen toch als al jij meesk. Dokkemer, Kalmer, Westerener, Fries, Nederlander, Europeaan, Vraatburger. Iep meerskip, dat wie het thema van dit culturele ier. In dit ier wienen slechts binnen wij even al jaar in. Ljouwert, Friesland. Of in alle gevallen wie de gedachte. Nijenoor hartje. De zin gaat onder. Ik ga weer naar huis. Heb ik nou een antwoord? Waarschijnlijk alleen maar meer vragen. Het enige wat ik weet is dat het verroert. Dat ik verroor en dat wij verrooien. De verdwijnen dingen, maar kom ik na je dingen van waarom. Wij binnen maar een stipje in de tijd. Het enige wat ik wil is mij thuis vielen. Dat elke niet zich thuis vielt. Of het nou in Europa, Nederland, Friesland, Noord is Friesland, Westergeest of in Kalm is. Dank u wel. De column van Elide de Vries brengt de tijd op haast 20 vaccinen in Friesland kiest. Tijd om de grote seel hier van de IJsherberg in Dokkum op te zieken. Want binnen de uitslagen. René Koster. Er zijn uitslagen en die worden nou bekend maken door Marga Berndsen. Magda. Goedenavond, dames en heren. U heeft er even op moeten wachten, maar er was een column en we kunnen niet inbreken in een column natuurlijk. Maar de spanning stijgt. Als het goed is, hebben we de uitslagen nu van ongeveer 10 gemeenten. En dat komt op het scherm, als het goed is. Dan kunnen we zien welke gemeenten ondertussen binnengekomen zijn. En het is zo'n mooi scherm. Ik heb hem net al gezien. Waar blijft hij? Ik verneem het. Dat om een beetje de spanning te laten toenemen. Die mensen willen weten waar ze aan toe zijn hier. Daar komt wat. Een blauw scherm. Het was een heel mooi groen kaartje met allemaal de stembureaus erin getekend. En vervolgens het volgende plaatje met alle partijen eronderin. En daar konden dan de zeteltjes ingetoetst worden. Nou, ik probeer het maar wat vol te praten. Dan kunt u zo meteen... Even de zaal in. Het is misschien wel aardig om even te zien hoe de mensen in de zaal echt zitten te wachten op die allereerste uitslag. Die op dit moment dus even in een pijplijn zit en er nou nog net uitkomt. Dus de spanning neemt echt wel toe. Maar ja, er schijnt ergens nog wat uit die pijplijn komen te matten dat er op dit moment in stiekem bloot. Dus ja, hoe lang wordt het zo? Dat weet ik niet. Ja, daar komt wat. Daar is hij. Als het goed is, dan ziet u
Nou ja, ze zijn niet opgelicht. Ze zijn denk ik wat donkerder geworden. Daarvan hebben we nu de uitslagen binnen. Dan gaan we naar het volgende plaatje, denk ik. Dat is nog spannender. Kijk, daar ziet u de partijen onderin. En dan beginnen we met de partij die de minste stemmen tot op heden heeft gekregen. U zit daar bovenin dat het aantal kiesgerechtigden 3163 was. En dat er daarvan 1639 mensen hebben gestemd. En dat het opkomstpercentage ruim 51, bijna 52% is. Dus dat is eigenlijk best wel mooi. Nou, gaan we nu kijken naar de uitslag. Denk ik, hoop ik. Kijk, de Waddenpartij, 37 stemmen. ELP NEF, 58 stemmen. GNEF, 84 stemmen. PvdA, 111 stemmen. SIN, 185 stemmen. De ChristenUnie, 189 stemmen. De VVD, 282 stemmen. Het CDA, 313. En dan de FNP, 380. Ja, we zijn er nog niet, hè? Dit is pas de eerste telling, zal ik maar zeggen. Dus er kan nog van alles veranderen. Ik kom straks weer bij u terug. Oh, die zetelverdeling komt ook al. Nou, gaan we kijken. En ik zeg erbij voorlopig, hè, want er kan nog van alles veranderen. De Waddenpartij niet, ELP NEF 1 zetel. GNEF ook 1 zetel. PvdA 2. ChristenUnie 3. SIN 3. VVD 5. CDA 6. FNP 8. Nou, dat is het voor dit moment. Zodra we weer 10 stembureaus hebben, kom ik weer bij u terug. En het wordt steeds spannender natuurlijk. Geniet u nog even van een drankje en een hapje. Nou, verrassend kan je het in elk geval nemen. In elk geval ik dat de VVD op dit moment er opmerkelijk heeg uitkomt. Dat zou komen kennen omdat er gemiddeld wat meer dwarpen uit stembureaus uit Kolmelaan meid gong binnen in deze eerste zien. Dokkum zie het er nog net bij. Misschien dat het platteland daar terug de FNP wat sterker eruit komt en dat het CDA dadelijk nog komt. Maar het is al je koffiedikje. Het ben de eerste zien, maar er volg je nog volle meer. Maar de eerste toon is zet. René Koster dus, maar de uitslagen wij hebben hier op tafel bij Omroep Friesland en RTV NOF in het programma Friesland kiest verzeld. Maaskreun, allereerst de pen van Andries Bakker, die docht het gelukkig altijd. Ze hebben nog één keer terugnemen, de voorlopige uitslag, maar het zien stembureaus en net het zien gemeenten telt. Ja, dat al 51% romopkomst, dus dat is al positief. Dat het al meer is dan een orenwerindelingsverkiezing zou rond in Friesland. Maar als we dan zorgen naar de stemmen en dan doe ik het maar even niet zitten, hè, want dat is denk ik het handigste. Ja, van die 29 zitten die de nieuwe gemeente hier van Noord-Friesland het gaan er dus 8 naar de FNP, zat het nou lieket. Het CDA krijgt er 6, de VVD 5, verrassend. Komen we direct even op. ChristenUnie 3, dat geldt ook van SIN. En SIN, dat is dan die geerwerking tussen Green en links. De andere deel sociaal en ik nog wat D66 en XP-meesken erbij. Die had ik 3. PvdA 2, gemeentebelangen 1 en de ELP 1. Dus 8 van de jochen partijen die het mooi doen, die komen in die ries. Had het no lieket, dus nou het zien stembureaus, alleen de Waddenpartij net. Ja, nou wat dan over die VVD, heel kwaad misschien, Bilker. Dat kan wel eens komen, het Jelle Boerema-effect het wel neemt. Dat er een heel soort dwarpen uit Kolmelaan binnen. Hè? Dat zal denk ik nooit het geval wezen. Dat wie bij de vorige verkiezingen absoluut het geval. Want de eerste hoek van Kolmelaan, dat is heel sterk VVD, maar ik zei ze eigenlijk heel sterk Jelle Boerema. Heel bekend, betoefd wethouder, fantastische man. En hij kent iedereen en iedereen kent hem. Dus puur het Jelle Boerema-effect. En dat is ook leuk voor in de politiek dat zoiets voorkomt. Ja, wat vind je ook bijvoorbeeld van de tussenstand? Dat nou kennen wat mooi? Ik ken er niks mee, maar het is nog maar een tussenstandje. En ik hoef er niks mee, maar het is ik speculeer nou dan wat we doen.
Ik mooi, maar, toch? Ja, dat is hartstikke leuk. Maar want het CDA, wachten maar even aan. Het CDA, van oudsher tot de grootste van den Berg. Je bent van het CDA zelf, Barnemaster. Nou even op size, 2 achter het FNP. Ik durf er nog niks van te zeggen. Nee. Maar dat is wel heel kwaad. Ik durf er nog niks van te zeggen. Uiteindelijk het kanalenkant er nog uit. Dus wat dat betreft zeg ik van even rustig aan. Dus even zien wat er verder gebeurt. Straks komen ook de stemmen uit Verwerderdeal komen binnen. Dat hebben ze van huis uit. Is dat altijd een sterke CDA-gemeente geweest. Dus wat dat betreft moeten we eens even afwachten hoe het gaat. En uiteindelijk zeg ik altijd maar dat het geldt voor iedere burgemeester. Ze zijn maar allemaal even lief. Dat is een mooi antwoord. Hè? Dat zal Waanders, ik zeg denk ik, mevrouw Waanders. Joost zit nog in de waterhoeken natuurlijk. Joost zit hier helemaal ontspannen natuurlijk. Hè? Want je bent eigenlijk al in een andere gemeente. Maar als PvdA, doen we die pet toch even op een beetje. Dit is net echt een PvdA-hoeken. Nou, het is Friesland. Nee. Hoe ken dat? Ja, dat weet ik niet. Dat vind ik echt hartstikke lastig om dat te duiden. Ik weet wel, toen ik binnenkwam, dat we in de tijd dat de Partij van de Arbeid hier in Dongeradeel 4 zitten hier. En dat wie ik weer voorbij bij die verkiezings in 2014, wie dat? Ja. Maar toen ik binnenkwam, hier ze 4 zitten. Maar dat ging ook mij de landelijke ontwikkeling. En dat is denk ik voor een kwart bloed dat ik zag. Maar misschien dat nou, omdat het nou alleenig die verkiezingen in Friesland, alleenig in Noord-Eest, dat is toch wat meer couleur lokaal. En dat vind ik echt mooi. Ja, dat het echt lokale verkiezingen binnen met minder invloed vanuit het landelijk. En wat dan de uitkomst is, ja, dat vind ik, en dat meen ik echt als burgemeester. Ik hoop je dat het in elk geval zo wezen kan dat waar ik de coalitie vormen zal en hoe de rie eersteld is, dat mensen de goede dingen doen en een goed geerwerkje. Dat vind ik als burgemeester altijd het allerbelangrijkste. Ja. Aanstaan op 1 januari, dan is het Safir. Dan gaat die nieuwe gemeente van start. Er gaat een nacht om vooral. Ik weet dat jou van de Berg in Verwerderdeal de gewoonte hin om in de stoel te sliepen in nacht. Om... In de stoel te sliepen? Ja, toch? Dat heb ik wel eens gedaan, ja. Ja, daarom. Ja, je ziet me in de stoel te wachten van mocht het ergens misgaan, is het nou wel eens gebeurd. Hoe is dat nou eigenlijk? Want wat voor nacht krijg je nou? De afgelopen jaren is het wat dat betreft rustig gebleven in Verwerderdeal. Ik heb ook de burgerbevolking daar ook de afgelopen jaren zeer voor gecomplimenteerd. Dat ging eigenlijk geweldig. Dat was een goede harmonische samenwerking. Er werd ook nogal wat geïnvesteerd door de gemeente en er werd ook nogal wat georganiseerd in de gemeente. Dat is op zichzelf is dat een goede zaak dat dat gebeurd is. En voor dit jaar hebben we toevallig gisteravond weer gesprekken gehad met mensen. En over het algemeen loopt dat goed. Zij het dat Halm waarschijnlijk zoals het nu lijkt nog niet bereid is om een feest te organiseren. Nee, maar daar zit een probleem in. Dat krijgt nou de werindeling en ook in dat feest net meer. Dat ligt dus aan de mensen daar zelf. We hebben dus wel aangegeven gezegd wat de voorwaarden uiteindelijk zijn. De wetten zijn ondertussen ook strenger geworden. Dat geldt ten aanzien van het roken en dat geldt ten aanzien van de drankverstrekking. En ook ik als burgemeester kan daar niet omheen. Zij het wel dat we gezegd hebben van als u met bandjes werkt om de pols, met polsbandjes, dan is ook duidelijk wie wel drank mag hebben en wie niet drank mag hebben. Even in alle eerlijkheid, hè? Want in alle eerlijkheid, die regels ben nood dan net op eens verhoord. Vorig jaar waren die er ook al zo. En toen hebben we toch gezegd van we geven de prioriteit buiten wat betreft het oplossen van problemen. En uiteindelijk zeggen we binnen, dat hebben we toen de tijd dat hebben we toen gedoogd, heel bewust. We matten weer even richting het Stadhuis, want dus verslagjouwer Bouke Koning die het volgens u weer een nieuwe uitslag te pakken. Zo. Ik krijg de uitslag van het stembureau waar wij van de Jonne hier op locatie binnen. Vanuit het gemeentehuis in Dokkum. Daar ben de stem inmiddels teld. En ik jij vanuit de centrale regie, neem ik maar even, dat 22 van de 44 stembureaus nou inmiddels teld binnen. Dus daar wordt het in en oor nog berekenen. En zometeen zal de tweede tussen staan, ik bij hem daar in de IJsherberg bekend maken worden. Omdat het stem publiekelijk is, kunnen wij hier in ieder geval meisje met het stem van de tellen van de stem, door ik het weer. En dan is het wel nieuwsgierig om misschien van een specifiek bureau zien te laten wat nou eigenlijk de resultaten worden binnen. Dus kreeg mij, zou ik zeggen, de stem die hier in het gemeentehuis uitbracht binnen voor de ELP-NEF binnen 63 komt de deel op 9%. Voor de Partij van de Arbeid 82 stemmen, dat is 12,5%. SIN 80 stemmen komt op 13,3% uit. De ChristenUnie 51 stemmen, wat staat voor 7,7%.
Dan komt de FNP, 100 stem, dat komt deel op 16,4%. CDA, 116 stem, 17,1%. De gemeentebelang had 22 stemmen gekregen, dat is dan 11%. En dat had de VVD ook hellen, ook 11% voor 22 stemmen. En de Waddenpartij 4 stem hier via dit stembureau binnenhellen, 0,6%. Dan komen we dus op 654 stemmen, is 100% uit. En dan kunnen we dus zien dat de meeste stemmen hier, de 17,1, hier voor het CDA behellen binnen. Op de voet volgen met 16,4% voor de FNP. Dus dat zijn de uitslagen hier van het stembureau in het gemeentehuis van Dongeradeel. Friesland kiest. Waar zie 21 november? Riedsverkiezings in Noord-East-Friesland. 10 minuten voor 10 is in Friesland kiest het maatschappelijk verkiezingsprogramma van Omroep Friesland en RTV NOF. Waarom naar de Grutte Seel hier in de IJsherberg in Dokkum. Dat we uitsturen en in die Grutte Seel. Daar zit het Grutte Scherm, daar zit Magda Berndsen bij. Werd René Koster alweer het zien nieuwe stembureaus bijkwam binnen? Nou, dat lood krijg ik je krijgt van de griffier dat er werd nieuwe stembureaus wezen. Dat betekent dat Magda Berndsen de microfoon weer krijgt. En dat betekent dat we dus op naar de tussenstand van 20 stembureaus gaan. Weer uitslagen binnen. Dus we gaan weer even kijken. U ziet welke stembureaus nu binnengekomen zijn. En dan gaan we maar gauw, denk ik, naar de uitslag. Dit zijn wat meer kiezers. Als ik het goed zie, zijn dit er 10.306. En daarvan hebben 4722 mensen gestemd. En het opkomstpercentage was hier 45,82. Dus dat is wat minder dan we net hadden. Gaan we nu naar de uitslag. De Wadden, 81 stemmen. GNF, 289 stemmen, denk ik. ELP-NF, 295 stemmen. PvdA, 381. ChristenUnie, 511. VVD, 574. SIN 706. FNP 884. En het CDA 1001. We gaan ervan uit dat dat niet de 1001 nachten zijn. Dan gaan we nu naar de zetelverdeling. De Wadden komen er nog niet in. PvdA 2. ELP-NF 2. GNF 2. ChristenUnie 3. SIN 4. VVD 4. CDA 6. En FNP ook 6. Ik denk niet dat we nu al een totaal kunnen zien. Maar u gaat allemaal zelf die optelsom natuurlijk maken. Oh, dit is al cumulatief. Kijk aan. Dit is dus na alle tellingen. Dus zo ziet het er nu uit. Spannende uitslagen. Ik kom straks weer bij u terug. Nou, opmerkelijk dus dat de VVD het goede dwaan bloot. Je zag wel het spant erom CDA of FNP waar de grootste partij wordt. Het hing er natuurlijk ook van op welke stembureaus je krijgt al je meenemen. Dokkum zit er nog net bij, dus het betekent dat het nog helemaal loskomen kan. Opmerkelijk is dat de ELP het net al in de lieket te redden, maar dadelijk mogelijk al met 2 zetels erin komt. En opmerkelijk vind ik allereerst dat de progressieve fractie SIN het naar verhouding heel goed doet. Maar ja, je weet 20 stembureaus, het is een eerste trend. Maar we zeggen al, er zit een groot verschil tussen de eerste en de tweede. Dus het kan samenwezen dat dadelijk naar 30 stembureaus het weer helemaal anders is. En dat is het leuke van zulke spannende verkiezingsuitslagen.
Ik kost hier even verderop in de IJsherberg. Dus 20 van de 44 stembureaus die het nou bekend binnen opkomstpercentage 44%. Je hebt al geen mooi kregen. En als het vergelijk je naar het 10 stembureaus, dan kunnen we zeggen dat FNP er toch wel een beetje 2 kwijtrekken is. VVD is er 1 kwijtrekken. En die beginnen dan naar respectievelijk zin. De gemeentebelangen en de ELP die er al een bij krijgen. Dus heel kwaad nog even, altijd ken CDA en FNP nou lieke grut. Zij zitten, CDA wel meer stemmen. VVD en Zin hebben beide fjouwer. ChristenUnie 3 en dan nog 3 met 2 zitten. De Partij van de Arbeid, gemeentebelangen en de ELP. En de Warrenpartij komt er inderdaad weer net in. Nou even heel kwaad weer een reactie van de Berg. Nou, je ziet dus dat FNP en CDA eigenlijk op kop liggen op dit punt. Maar ja, dit is nog niet eens de helft van de stemmen wat geteld is. Dus we moeten nog even wachten wat de rest uiteindelijk doet. Maar het is wel een ontwikkeling die wel in de lijn van de verwachtingen ligt. De lijn van de verwachting, CDA, FNP zo'n dan een collegevorm. Ja, dat ze zeggen, maar in je partij die het fjouwer zit net. Dat zou Zin of het VVD wezen kennen. Zat het nou weer het beeld? Ik denk dat het op grond van deze voorlopige uitslag, ja wie ben ik, maar in ieder geval voor fjouwer fracties om dat reden. Die hebben het aardig verdeeld, hè? Maar ik denk dat het wel fjouwer willen kennen. Zullen. Ik wil met de burgemeester nog graag, want de oude nacht sliepen jou nog in de stoel. Ben je nog verantwoordelijk voor de Iermeerwaarde? Ik slaap niet meer in de stoel, dat valt allemaal mee. Ik slaap rustig in mijn bed. Maar op 1 januari is na je gemeente. Maar op 1 januari dan ben ik formeel natuurlijk geen burgemeester meer. Dan is er dus een waarnemer. We weten dat nog niet. Dat ligt allemaal nog in de boezem van het provinciehuis verscholen wie dat mag zijn. Dat mag maar gebeuren al. Maar het spreekt natuurlijk vanzelf dat afspraken die worden gemaakt voor 12 uur, dat die ook na 12 uur blijven gelden. Dus op dat punt zullen we de zaken netjes overdragen. Maar zij is het formeel echt, je bent tot 12 uur en nachts verantwoordelijk. Tot 12 uur, 2400 uur ben ik verantwoordelijk. Dus Bilkerk, je kan een 12 uur in feite op bed gaan, dan is het klaar. Ja. Ik heb altijd een soort sleep nodig. Ik zit nooit in de stoel, ik ga altijd op bed en dan helemaal. Maar ik drink eerst wel even mijn fles wijn leeg. Oh ja, en dat mevrouw Baan, dus Jo zit in de waardhoeken, dus Jo maakt Tronna in januari, is het net? Ja, ik ga gewoon piket met Ottenij. En nou, ik ben hier nog net. Dat mag nog in de rin van het Ier. Maar ik wil zelfs ook altijd pakket haar. Dus zoals altijd ben ik ga naar bed. En als er wat is, dan ik heb een mobiel als altijd nachts bij mij. En als er wat is, dan wil ik bellen. Hoteltje in Frinscher? Voor de zekerheid? Nee, de loco die is eigenlijk altijd wel om als het nederig is, als eerste te plak te wezen en dan ga ik erachterom. Dus dat komt vast goed. Wie is dan de dupe van die loco's? Nou, dat zou wel eens Caroline de P. wezen kent, maar daar komen we altijd nu. Ja. Heel kwaad nog even van Bilker en Van den Berg. Kwaad antwoord graag, want we zitten binnen haast aan het eind van het tijd. Bilker, wat zei je dan? Had je maar pensioen binnen? Begint er weer. Ja, ik zal een boek scrollen. Hoe vaak mag ik dat nog zeggen? Ja, maar goed, de meesten thuis weten dat misschien. Ja, wat ik heb voor me op Friesland. Ik zal een boek scrollen. En nog even een onderwerp. Dominicelle. Ja, Dominicelle. Dus dat kost een soort tijd in Jo van den Berg. Ik ga geen boek schrijven. Nee, wat zei je wat aan? Wat ik wel ga doen is dat ik eerst eens even rustig kijk van wat ik kan gaan doen. Dus even rustig aan. Ik heb nog een aantal klusjes heb ik thuis nog even te doen. En voor de rest moet ik nog eens wat lezen. En ik moet mijn studeerkamers even op gaan ruimen. Dus wat dat betreft even een stukje retret en dan eens kijken wat we gaan doen. Brengt de tijd op haast 10 uur. Dank aan de burgemeesters, de oud-burgemeester van Dongerendiel en de huidige burgemeesters van Kolmeloon en Verwedderendiel en Dongerendiel. Haast 10 uur. Nog een tolvoeren vannacht hier Friesland kiest bij Omroep Friesland en RTV NOF. Maar dadelijk zelfs meer uitslagen en anders. Ja, en hier aan tafel zullen we die dus analyseren, die uitslagen. Want wie mag haast het initiatief nemen bij de onderhandelingen over het nieuwe college? En waar binnen dan die mogelijke partners? En wat betekent het uiteindelijk voor de komende statenverkiezingen in maart? Dat haast in het komende uren. Friesland kiest ont tolvoeren vannacht bij RTV NOF, bij Omroep Friesland op radio, televisie en internet. Ik zou zeggen, graag ont dadelijk aan de andere kant van het NOS Journaal. Op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Freddy van Tijn met het NOS Journaal. De berekeningen van vliegtuiglawaai rond Lelystad Airport kunnen niet kloppen.
Nieuwsuur meldt dat geluidsingenieurs dat schrijven in een rapport. En de samenwerkende actiegroepen tegen laagvliegen zeggen op basis daarvan dat minister Van Nieuwenhuizen zich baseert op ondeugdelijke informatie bij beslissingen rond Lelystad Airport. Er zijn grote verschillen geconstateerd tussen het aantal decibellen dat bij verschillende gelegenheden is gemeten. Volgens minister Van Nieuwenhuizen zijn de verschillen niet ongebruikelijk, volgens de experts uit de regio wel. Een en ander heeft ook gevolgen voor de grootte van het gebied dat overlast zal ondervinden van Lelystad Airport, het zogenaamde contourgebied. Ryanair komt niet naar Nederland voor een gesprek met Tweede Kamerleden over de veiligheid en de arbeidsomstandigheden van luchtvaartmedewerkers. In een brief aan de Kamercommissie schrijft de Ierse luchtvaartmaatschappij dat het gesprek vooral dient om Ryanair aan de schandpaal te nagelen. In Europa voert Ryanair al een tijd strijd met zijn personeel over de arbeidsomstandigheden. Topman O'Leary schrijft onder meer dat er geen enkel bewijs is dat de luchtvaartmaatschappij in de loonkosten snijdt om goedkope vliegtickets aan te kunnen bieden. En hij heeft geen zin om dat met vakbonden te bespreken die volgens hem leugens blijven verspreiden. Niet alleen Ryanair, overigens, heeft de uitnodiging van de Tweede Kamerleden afgeslagen. Ook KLM heeft afgezegd, maar waarom is nog niet duidelijk. En in Kenia hebben gewapende mannen een Italiaanse vrijwilligster ontvoerd. Ze drongen een dorp in het zuidoosten van het land binnen op zoek naar deze vrouw. Vervolgens gingen ze er schietend met haar vandoor. 6 mensen raakten gewond. De Italiaanse vrouw is 23. Ze zette zich in de regio in voor weeskinderen. Het weer, op de meeste plaatsen droog. De temperatuur daalt en in het binnenland tot rond het vriespunt. Morgen ook meest droog en dan ligt de temperatuur tussen 3 graden in het noorden en misschien wel 7 in het zuiden. Dit was het NOS Journaal. Omroep Friesland en RTV NOF presenteren Friesland kiest. de reisverkiezings van de nieuwe gemeente Mathees-Friesland. Mai Andries Bakker en Jan-Dirk de Haan. 2 minuten moet zien. Welkom bij de derde uren van Friesland Kiest op deze woensdag 21 november 2018. Live in de IJsherberg in Dokkum. De stembussen binnen een uur sletten. Dat betekent dat we heel dichter bij een echte uitslag komen van de raadsverkiezingen in Mathees-Friesland. Verslagjouwer Bouke Koning is op het gemeentehuis, het Stadhuis hier in Dokkum. Bouke, hoe is het er? Binnen er al meer uitslagen? Ja, er gebeurt hier van alles. Het ene naar het oren stembureau komen de uitslagen van binnen hier bij het telefoonteam. Achter de schermen kunnen we net bij komen, want dat wordt secuur mogelijk dienen. En op het moment dat er dan van alles hier terug is het de zaak om de voorzitters om hier naar te komen van de stembureaus. En een van de voorzitters zit je Nijsmee. Zit je Nijsmee, Germ Tijdsma, goeie Goeie. Johin de stem ik aardig snel telt. Ja, daar ben we altijd een heel toek op. We zijn maar niet stembureau, dus we moeten ook wel bij de eerste wijze. Van waar win je? Van Morren. Helemaal goed. En dat gaat helemaal goed? Ja, dat klopt. Voor die niet een keer. Toeken mensen hebben u, dus goed op een kwartaal, ja. Helemaal goed. Johan Boks in de hand, breng hem gauw naar achteren, want dan kan die ik mij dan worden. Ja. Dus het stemmen van de tel, ja, het gaat je er helemaal terug nog steeds. En in de IJsherberg in Dokkum, daar worden die uitslagen dan bondelen en daar presenteren op een grut scherm in de grote zeel. Daar is verslagjouwer René Koster. En dan ben ik een heel soort orenmeester die het zijn nieuwsgierig binnen hoe dit komt. Het had het wat karakter van een wedstrijd, zo'n je kennen. En die wedstrijdspanning is nou echt te vielen. En zeker als je in de voorlopige uitslagen joggen dat het CDA en de FNP wat wel verwachten wie als zijnde de grootste partijen. Maar ik echt een nek-aan-nek race aan het uitvechten binnen. Ze lezen nek aan nek en waar het uiteindelijk als eerste hoe de streek komt of waar het uiteindelijk de meeste zitten, Heljesil, dat biedt nog heel lang spannend. En natuurlijk ik goed die rechts van de rier eruit komt te zien. De meesten hierachter kan kwalijk meer wachten. Dus wij rekenen erop dat gauw die einduitslag komen kan. En hier aan tafel dadelijk de uitslagen analyseren zelf. Waar moet je dadelijk het initiatief nemen bij de onderhandelingen voor een nieuw college? En waar zijn dan die partners in dat college? En zelfs, is dit een opmaat voor de provinciale statenverkiezingen van Takkum in maart? Wat betekent dat eigenlijk, deze uitslag? Friesland kiest dus om te tolvoeren vannacht te jaren op de radio bij Omroep Friesland en bij RTV NOF. Maisjen kan bij RTV NOF op televisie op kanaal 20, rtvnof.nl en bij Omroep Friesland op de app, op omroepfriesland.nl en Omroep Friesland televisie. Friesland kiest. We gaan voortaan dadelijk weer terug naar je verslagjouwer hier in de IJsherberg, René Koster, want er is nice. Ja, er zijn weer 10 stembureaus die de uitslag terugjoen hadden. Dus we komen weer verder. Op dit moment is Magda Berndsen nog wat taljochting aan het jaar, maar nu komen de volgende uitslagen. Nou, u ziet, er zijn na deze uitslagen nog maar een paar stembureaus.
Als ik het goed zie, gaat het hier om 19.663 kiesgerechtigden. En 8844 mensen hebben hun stem uitgebracht. Dat betekent een opkomstpercentage van 44,98, laten we zeggen 45%. Dan gaan we naar de partijen. 156 stemmen voor de Waddenpartij. 575 stemmen voor GNF. 605 voor ELP-NF. 758 voor de Partij van de Arbeid. 968 voor de VVD. 972 voor de ChristenUnie. 1216 voor SIN. 1609 voor de FNP. En 1965, denk ik, of 80 voor het CDA. 1985. Staat hier iemand met betere ogen dan ik? Ja, ik heb ook een bril. Zegt niks. Dan gaan we naar de zetelverdeling. 0 voor de Waddenpartij. 2 voor de Partij van de Arbeid. 2 voor ELP-NF. 2 voor GNF. 3 voor de ChristenUnie. 3 voor de VVD. 4 voor SIN. 6 voor de FNP. En 7 voor het CDA. Dit is dus al gecumuleerd. Hè? Dus dit is het aantal zetels op dit moment na de stemmentelling van die bureaus die we net allemaal hebben gezien. Nou, dan kom ik straks weer bij u terug voor de laatste bureaus. We hopen dat het ook snel gaat. Nou ja, je zegt het, er binnen hield iets weer nieuwe ontwikkelingen. Het CDA nou justjes grutter als de FNP. Opmerkelijk is ik dat de progressieve fractie SIN, dat die het heel goed docht. Boppen verwachting, in elk geval de prognose zat die van tevoren nieuw weer. Stekken zij er wat boppen uit. De andere partijen redelijk. Ik denk dat gemeentebelangen dat wat afvalt. En de aanvankelijke groei van de VVD zak het nou toch wat vod. En dat zou alles te meidje herkennen bij de situatie in Kolmelaan. Waar Jelle Boerema, de listloekers van de VVD, op dit stuit wethouder is. En een behoorlijke populariteit had. Maar wat jij er in de campagne ik wel neemt is, in die orengemeenten is er eigenlijk helemaal net zo bekend. Dus het liep het erop dat de VVD daar dus ik wat minder aanhang had. En in het totaal dus ik weer wat leger uitkomt. Wat de grootste wordt, dat beeld nog spannend. Er is nou een verschil van 1 zeteltje. Niet winnen ze nou gelijk. Het kan zo nog de andere kant op gaan. Het beeld spannend. Maar wat is dat leuk. Een mooie analyse hier van René Koster in IJsselberg. Even verderop. En waar is de uitslag? Dus 30 van de 44 stembussen binnen hotelt hier in deze gemeente Noord-Friesland. Waar het maar een soort belangstelling volg je binnen zelfs de provinciale voorzitters. Want een goede of een minder uitslag hier in deze gemeente. Wat betekent het eigenlijk voor die provinciale stichtingsverkiezingen van Takamir? Ja, en dat kunnen we dus voorlezen aan de partijvoorzitters. Laat ik maar eens beginnen bij een van die partijvoorzitters die te onskoot is. Dat is Kees van Maurik van de FNP. Je hebt staan op 6, de INI Gruste. Ja, wat is jouw reactie? Een hele mooie uitslag. En ik zet hem even aan. Ja, precies. Mooi alweer de koptelefoon. Hij stiet wel heel fotogeniek al, maar dat laat ik op. Hij mooi examen. Ja. Okay. Het is een hele mooie uitslag. We hebben een hele goede campagne gevierd. Ik ben heel trots op het team wat hier de verkiezingsslag omgegaan is. En het is een goede campagne geweest. Juster hebben, of jij Juster ook, hebben bij de Schwaan hebben die verkiezingsgang het FNP 50% en 48% van de stemmen hellen. Dus de takom sluit echt prachtig voor ons. En we zijn er heel trots op dat wij hier zo'n goede uitslag zetten. Toch Theo Joosten van het CDA. Jim, pak je een positie weer even. In het begin liep het even dat de FNP grutter weer. Dat weer op basis van 10 stembureaus. En je weet er nooit welke dat binnen. Maar het CDA is al van oudsher natuurlijk hier heel groot, hè?
Jos het maar vertrouwend meer hier dus. Ja, wij zijn zeer tevreden met zoals het er nu uitziet. Daar moeten we een slag om de arm houden, want het gaat pas op de eindstreep van hoe het eruit ziet. Maar de trend lijkt goed. Dat betekent dat de mensen in elk geval hard gewerkt hebben. Het CDA prima weten te vinden. En ik ben erg benieuwd hoe het er over, laten we zeggen, een half uurtje, een uurtje uitziet. Ja, daar stekst het positief in, Andries. Ik zie het eventjes naar de prognose te zien en hoe het fjouwer lijn weer. We hebben dat aan het omwerken, we hebben er wat effecten in besjongen. Toen kwamen we eigenlijk uit op 8 zitten voor het CDA. Je zult niks deze kennen van Son is eigenlijk helemaal net zo'n uittekende winnaar. Ik heb ook even gekeken en ik heb de papiertjes ook even meegenomen. Ja. En in de 3 zelfstandige gemeentes afgerond hadden wij ongeveer 25% van de stemmen. Laten we zeggen, dat is het 4e deel. Ja. Dus als je het 4e deel van 29 zetels rekent, dan kom je op 7 of 8 uit. Ja, maar goed, in het 8 wijze in. Bij een goed resultaat hier in Jochen hellen. Ja. Dus het is traditioneel een echte CDA-gemeente, omdat de steeds net echt heel juichend is. Dat toch ik weer net. Nee, maar het is wel een stabiel als je het vergelijkt met de percentages die we hadden. Als je het stabiel hè, dan heb je het volgens mij ik over de ChristenUnie, Margot de Vries. Hè? Treien zitten nou. Ja. Zo zie ik wel eens van hoe leger de opkomst, hoe beter het is. Want ChristenUnie-stemmers zijn altijd trouwe stemmers. Ja, die komen sowieso naar de stembus. Wij hier nek ongeveer inschat dat we op 3 uitkomen zoeken. Natuurlijk hoop je op meer, maar 3 weer wel een realistische prognose. Dus in die zin klopt die stabiliteit wel en weten we die te handhaven. Ja. Ja, want stiekem willen we als ChristenUnie natuurlijk graag hoorskomen bij het CDA en de FNP in het college. Maar als we dan even naar de tussenstand zullen, Zin, die progressieve partij, het er toch kijk nog even niet in, hè? Meer. Ja. Nou, het hangt natuurlijk heel erg af van hoe de gesprekken wat dat betreft rinnen en hoe de inhoudelijke punten nek op elkaar afgestemd worden. Dus daar wil ik nog niet al te bot op voor u erin op dit moment. Maar wij gaan dit wel ongeveer verwachten. En stemt u hier met uw eigen inschatting. Ja. Kees van Maurik, wat zou dit eigenlijk nou van oren uitslagen? Bijvoorbeeld bij de provinciale statenverkiezingshaasten. Is dit ergens maar te vergelijken wat hier gebeurt? Ja, ik denk wel dat dit een trend is. Bij de vorige gemeenteraadverkiezingen, of de verkiezingen in de maitijd van dit jaar, daar ben we een beetje wisselend beeld in bedoel. Bij een paar gemeenten een PSRA, bij een paar gemeenten in het heel goed in. We hebben dus van de FNP is eigenlijk in de oude jaren alleen maar groeit in de gemeenten. En doen we er een keer een liedste bekslag, een liedgolf kunnen onder, dat kan. Maar dit jouwt geweldig moed voor de provinciale stedenverkiezingen vanzelf. Ja, Johanna er wel eens minder bij zitten. We hebben er wel minder bij zitten. Weet ik me nog te herinneren. Samen aan tafel. Misschien dat we ondertussen Hans Kons, dat is de partijvoorzitter van de Partij van Arbeid, vregen mooi. Misschien dat hij even op jouw stoel zit, maar mevrouw de Vries. Want we hebben maar 3 microfoons, dus we moeten snel dan eventjes een Houdini-act plakvinden. Maar als iemand dat kennen is het Hans Kons. Ik weet net dat het een eerlijke ruil is. Want de meerderheid van die potentiële college hier om tafel is nou alleen maar minder worden. Dat is weer, want Partij van Arbeid. En dan komen we natuurlijk bij Konst, ik welkom. 2 zitten. Ja. William op Roest staat het nou liek naar 30 van de 44 stembureaus. Ja. Wat zou het jou teleurstelt? Wij binnen hier nooit. In die 3 gemeenten in de Partij van de Arbeid een Lietse partij. Hè? Maar 2 zitten in Kalmelaan, 1 in Dongerendeel en geloof ik in 1 in Verwedderendeel. Ja. Nou, er komt in elk geval meer dan 1 in de Nijerie het zat, dus dan heb je wat spannender. Je bent een man van positivisme, ik altijd. Ja. Maar hoe kan het dat je van ouds eigenlijk altijd zo doch, als minder als in oren plakkend van Friesland? Ja, als het over de hele provincie zo is, maar dan moeten wij het hebben, met de Partij van de Arbeid het hebben van de gruttere plakken. Lauwert, Heerenveen, Drachten, Snits. En dan zijn er een paar gemeenten, dat is ongeveer zo'n Skeef, Oer-Friesland heen. Het Noordwest is van oudsher iets wat de Partij van de Arbeid sterk is. En Zuid-Eerst ook. En dat gaat nou wat op een deel. In de stellingwerven hebben we wel eens meer stemmen hand dan dat we iets het werk krijgen. Maar Noordwest is eigenlijk van oudsher een christendemocratisch balwerk. De FNP is er in de laatste 20 jaar heel tijd sterker worden. En de Partij van de Arbeid is eigenlijk wat onhang kwijtraak in de oude jaren. Maar hij had dan net een wat milde analyse over de PvdA, want je ken ik ze. En die kritiek kwam ik wel in deze campagne. Ja. Dat de PvdA misschien wel volle meer richting zin de pielken dwaan moest. Want
bij Sin zit ik een aantal teleurstellen PvdA'ers. Ja, Sin het, ik denk en dat... toch komen ze op fjouwer zitten nu, zat het nog niet. Hoe Sin het je dient, het giet voor een pad ten koste van de Partij van de Arbeid. Tel ze eens op in de komst op size. Ja, dan bist Dost Mai en de bist een van de grusten. Ja. Maar daar hebben de nieuwe afdeling Noord-Eerst-Friesland het er net verkeerd. Dat is, wij staan voor als partij dat de Partij van de Arbeid zelfstandig mooi doet. Maar we hebben maar de laatste raadsverkiezing hebben wij in Waardhoeken gezien dat een SAM-constructie uiteindelijk heel goed verdwang kan. En hetzelfde hebben we gezien in het Zerksterdeel. Met zo'n geerwerking van linkse politieke partijen het heel goed dwang kan. Dus dat hier misschien ook wel een hele mooie mogelijkheid is. Ja, maar nu vlucht het links elkaar de tent eigenlijk uit en bleef maar niks achter. Nou, maar niks Maar achter, dat vind ik... Je wil een invloed hebben in het college, ja, dan heb je maar 2 stemmen net zo vol in te brengen. Had je dadelijk bij de collega's van Maurik en van ik denk, als je zorgt wat je voor me kan krijgen, dan geloof ik net dat er een vreselijk soort lucht zit tussen Sin en de Partij van de Arbeid, heel eerlijk zijn. Nee, daarom. Ja. Maar ja, als het gaat om hoe kan je zorgen dat je een van die zitten in het duistere bestuur van de gemeente verwerven, dan is het beter om 6 zitten in 1 keer te krijgen. Van Maurik, heel even jou. Je kent deze FNP door het woord. 6 zitten. Altijd zo bloot, in je minder het CDA. Dan nog die formale Dijde-Wiemoenen-discussie hield dit. Dan denk ik van, je wil maar vasthouden dat er geen Nijmoenen op het platteland bij komen. Dat is vaak toch wel een brekpunt voor andere partijen die dat wel willen. Prijs je met u te merken. Ik wil niet dat jou dat even oorspreken. Ja, dat dacht ik. Het net al praat. Nee, hebben we net al praat. Maar het zit uit de FNP is net geen Wiemoen. Maar wel Nijmoenen op het land. Daar ben je wel op tjen. Maar oorpartijen is juist wij hebben zo'n prachtig loonskip hier in Friesland. Het is zo'n mooi loon. En dan moet je eens voorstellen, de hele provincie volbouwen stond met windturbines. Met die 250 meter hege dingen. Toch niet dat een soort toeristenschil is? Je standpunt is wel bekend. Ja. Sander Drouwen had ik alweer onjoen dat het CDA eigenlijk dat helemaal net zo slim vindt. Dat ze de laatste 4 jaar natuurlijk conformeerd houden. Je standpunt van de FNP om je binnenboord te krijgen. Ja. Of net Joosten? Je bent het toch wel wat positiever dus in. Wij zijn voor de Groningse windmolenvariant, van zo'n 15 meter hoog. Dus daar hoeft net die grote vergunningen te komen. Nee, maar dat is ook een schaal die heel goed past bij bepaalde boerderijen. En dan kunnen ze zelfvoorzienend zijn. Dat kan een bepaalde wijken of buurten kan het prima draaien. Is ook nauwelijks belastend voor het landschap. Zowel in het provinciaal conceptprogramma staat dat als ook in het programma hier van het CDA. Dus dat is een variant die we zeker voorstaan. Dat is wat anders. En daar vinden we elkaar denk ik sneller op dan hele grote windmolenparken op het land aanleggen. Dat is onze voorkeur ook niet. Ja. Kun je een nice vertellen? We hebben aankomende vrijdag een algemene ledenbijeenkomsten. Er is een amendement op het verkiezingsprogramma dat wij de Lietse Wiemoen tastheen van 15 meter. En die 15 meter wiemoens, daar moeten de leden dan over beslissen. Die moeten besluiten, nou willen we ze net of willen we ze wel. Past het in het loonskip? Ze zijn kwalijkheger als een BM, als gewoon BM vanzelf. Ze zijn kwalijkheger als een pleets. Dus moeten we dat nou tasten of moeten we dat net tasten? Dat we lezen toen de leden voor. Maar dat is voor FNP-begrippen een hele knieval, hè? Nee, knibbelval. Dat is het net. Hoe neem je dat in we hinderen altijd door die hele grote windturbines van 250 meter. En daarvan die willen we net op het loon hebben. Krijg als Joosten het zei. Maar die Lietse Wiemoens, die discussie, die moeten we gewoon vieren. Ja, maar tot dusver waren jullie daar koet op tegen. Onnota hebben zijn, maar de politieke werkelijkheid zo is. Er zijn gemeenten die maken de bouwvergunning voor die dingen nou aan. En als de gemeente zegt van die kun je hem krijgen, dan hebben we dat te accepteren. Het is wel zo dat wij nog steeds in de leden van, nou wat vinden jullie er nou van? Het bestuurlijke standpunt is duidelijk, wij willen het hebben net. Maar als de leden zeggen van, dan doen we dat. Het is 20 minuten door het zien. Het lijkt mij aardig voor de mensen die correct afgestemd hebben bij Omroep Friesland of bij RTV NOF op de televisie of op de radio of via internet om de uitslag nog eens eventjes erbij te pakken. Je correct in spanning zit en het correct mist hebben. Als er reacties uit de zeelwaai binnen, zit ik eventjes in de regie, dan jaren we dat zelfs ik graag. Maar nog even de uitslag. Ontnota, maar Saffel stem telt. 19
30.000 ongeveer, hè? Van ongeveer de helft. Nou, 30 van de 44 stembureaus, dat kan ik zeggen. Opkomstpercentage is 44% ongeveer. Het komt wel dat er van de haast 20.000 stemgerechtigde mensen in deze gemeente dus aan Lietse 9.000 stemt. Nou, we kunnen zeggen dat het CDA zo'n zitten heeft. Dat is de meeste, de grootste partij, staat het nou liek het. Eén meer als de FNP, die krijgt 6 zitten. SIN, dat is het Geerwerkingsverband van GroenLinks, Dongeredeel Sociaal en ik nog wat D66, SP en wat teleurstellen PvdA is er dus bij. Die komt op 4. ChristenUnie treien, dat geldt ik voor de VVD, die zakt het weer wat naar treien. PvdA, gemeentebelangen en ELP 2. Dan komen we op 8 partijen. Dan hebben we alle 29 zitten in handen. Het houdt te zien dat de Warmpartij als enigste partij geen enkele zit helpt. Theo Joosten van het CDA, wat denk je? Zou er voor de VVD en van Jelle Boerema nog weer een nieuwe ronde inzetten? Als wethouder? Ik ben niet degene die daar over zegt. Geen flauw idee. Nee? Ik denk dat hier aan deze tafel wordt niet de formatie geregeld over de coalitie. Dat is nog de komende weken te gaan, dus daar kan ik geen zin woord over zeggen. Nou ja, had je het getals meer zou zeggen en dat je weet van nou, het CDA zou dadelijk wel eens het voortouw nemen kunnen, dan laat de VVD toch altijd wel aardig dicht bij het CDA daar. Ja, maar dat was in eerste instantie de vraag niet. In eerste instantie was de vraag of die wethouder terug zou kunnen komen. Dat is wat anders dan kijken naar welke partijen en met welke partijen je kunt gaan samenwerken. Ik beziek het even scherp te stellen. Ja, nee, maar daarom corrigeer ik het ook even. Ja. Ja, ik heb er even de vrouw aan tafel, Jan Durk ondertussen en Margot de Vries van de ChristenUnie-partij voorzitter. Ja, opeens komt er meerderheid weer meer in de buurt. Ja. Want ja, denk ik, van mij die knieval maakt het mooi dat we Wiemoen verhaal. Nee, dat we net. Nou ja, Joost is er van niks, maar Joosten en ik zitten er van wel. Nee, we hebben ook al nou, maar Jim komt in elk geval maar een uitstel erin. Dat is geen brekpunt. Dat is zo'n CDA, FNP, dat is zo'n wiswijze. Tredje zitten van een 29, ben je hem nog net op een meerderheid. Ja, ChristenUnie, Dongeredeel. Je hem wel vaker in het college zitten. Je hem wel graag. Op zich stemmen we er ieper voor. Ik weet ook wel een goede wethouder dan. Haga. Ja. Anja Haga. Nou, is dat de kandidaat? Die wint het hier in Dokkum. Het niks te doen. Dat klopt. En dat had wel gedaan. Politiek zoals zeg ik dan. Dat is een mooie baan. Nee, dat weet ik verder net waar ze op het één gaan voor wethouder. Ik weet wel dat er op zich de ieper niet er is. Maar nogmaals, wij zijn net de partij die hier het initiatief inneemt. Dus dat zal inderdaad CDA wezen. We horen dat even vast. Want dan zou er eventueel een Bilker, hoe het ik, Beert Bilker, jouw partij in het college. Nou, dat zou misschien ik nog dat zin wezen. Hè? Nou, verslaggever René Koster is er in de Isherberg. En volgens mij, René, stierst er bij wat optuine zinders. Ja, nou, die zullen we even opzieken. Want hier is een tafeltje met SIN, Meeske en Jouke Douwe de Vries. Hij is de listondervoerder van SIN. Sociaal in wat is het Friesland. De progressieve fracties is maar. Nou, dit liep het maar goed voor je. Ja, dat liep het heel mooi. Maar ja, het is bij Mat nog even. Hè? Dus we mat net al zei ze van nou, we zijn er. Dus, Maar het is even spannend. En vooral dat die twee grootste partijen, dat we hier wel wat verwachten. Maar waar wordt de derde partij benamen? Welke maakt het de meeste kans om mij te dwaan in een college? Dat kon je hem wel eens wezen. Ja, dat is mooi wezen. Je hebt veel campagne voor de zittende colleges. Ja, dat zijn deze partijen. Ja, dus dan maar eens even goed praten aanstaan. Ja. Maar zij van dat is best te dwaan? Nou, ik ga bij het laatste debat zijn van dat er echt wel overeenkomsten zitten. En dat is toen ook wel heel bot naar voren komen. En ik denk dat met de FNP in het Grienen, dat we daar elkaar heel bot vinden kunnen. Dat weet ik al, ik heel in het Dongeredeel. En met het CDA, ik ga zo even, ja, heel eerlijk, er zit best een heel sociaal programma. Dus ik denk dat we daar prima wat mooi van kunnen hebben. Maar dan zei ze, ik wil heel voorzichtig wezen en ik wil eigenlijk de buit nog net verdelen, want die is nog net binnen. Nee. Ik denk, want er zitten net volgens mij, wat ik een beetje peil, zit nou 50% van de mensen die stemt hebben. Nou, volgens mij zitten we daar al oerheen en het zou wijzen kennen dat de wat gruttere plakken werd, die moet generaal wat sterker binnen er nog gewoon komen. Ja, het zou heel mooi zijn. Waar weten wij dit eindigt? Ja, nou ja, het zou een hele mooie jongeren kennen. Ja, nou, dat is een mooie tussenconclusie. Maar hij had zelf gelijk, je moet er voorzichtig wezen. De trend is van zin heel positief. Maar er zijn nog 15 stembureaus van de 44 te gaan. Dus het beeld spannend. Omroep Friesland en RTV NOF presenteren je Friesland kiest.
Dan zullen we zo nou dan eens even naar de klok bij Friesland Kiest. 6 minuten voor 11:30. Ja, dat is voor u altijd wat een breekpunt door het programma tot 11 uur of tot 12 uur. We winnen even heel optimistisch, want het liep het vluchtig in, maar de uitslagen. Nou ja, het is maar even afwachten zien hoe lang dat wij deze uitsturing maken. En misschien ben we voor Alven wel klaar, omdat er genoeg uitslagen binnen. Maar aan de andere kant, wij nemen zelfs wel de definitieve uitslag mee. En dan wordt het weer 12 uur. Spanning volop, want ja, nu gaat het om de gruttere stembureaus en die kunnen nog heel het verschil maken. Absoluut, nog 15 te gaan dus. En als we weer wat uitslagen melden kunnen, dan doen we dat natuurlijk zo gauw als mogelijk. In onze tijd praten we met partijvoorzitters van de partijen die dat doen. Theo Joosten van het CDA, Kees van Maurik van de FNP, Margot de Vries van de ChristenUnie en ik, Hans Kons van de Partij van de Arbeid. Nou even zonder microfoon, maar Aasten weer mooi microfoon. En mag ik eens een bompje op dit, in dit wetter gooien? Daar best wel goed in. Nou ja, ELP, Nijkommer, maar uitsprutsen ideeën. Zit toch hield het op 2 zitten. In alle redelijkheid dat je een nieuwe partij bent, dan mag je vaak blied wezen als je in je zit, Helly. Nog lang net alles is telt, maar aan de andere kant toch al een flinke basis. Wat vinden we daarvan? Zo'n lokale partij, hele eigen uitstraling. Joosten van het CDA, hij een beetje volgen wat de ELP dien had in deze campagne. Hoe ze haar opsteld hebben, hoe ze in de debatten maar hun listloeker de stevig ingang zijn nou en dan. Ik kan me dat goed voorstellen dat je als nieuwkomer je profiel in je ruimte moet zoeken om te kijken waar kan ik mijn punten gaan scoren. En het is natuurlijk sowieso niet gemakkelijk om als nieuwkomer zonder enige achtergrond zomaar te strijden met verkiezingen. En in die zin deel ik het wel dat het wel knap is om met 2 zetels zoals het nu lijkt in de raad te komen. En kun je dan als nijkomer, denk je jou, als oud-gediende, kun je dan een verschiltje maken in Sarrië? Nou ja, je hebt altijd de ruimte om in dit geval met 2 mensen hun eigen geluid te laten horen. Of dat het verschil gaat maken, dat weet je natuurlijk niet. Maar je hebt in ieder geval een plaats, een podium om je verhalen te kunnen vertellen. Wat denk je van, Maurik? FNP, toch ook een lokaal lood. Ben je starig gewoon te salonveeg geworden om dit soort ELP-initiatieven van je af te slaan? Nee, wij nemen de democratie en wij zeggen als mensen gaan engageren willen voor een gemeente en voor de mensen waarin ze wonen, dan valt dat in haar de prijs in. Dan is het mooi. Het is wel zo vanzelf dat wij zijn al wat langer, we bestaan al zo'n de 60 jaar van de vorige eeuw. Wij gaan ons bewijzen in de tussentijd in een lange reeks van collegedeelnames, echt provinciaal. En dan krijg je toch wat een vestige basis. Maar het is altijd mooi als mensen gaan inzetten voor de mensen waarin ze wonen. En dan zeggen ze van nee, wij missen wat. Wij willen zijn. En het is echt vaak zo dat de bestaande partijen, de grotere partijen, dan die dingen oernemen van die liedse partijen die dan beginnen. Zeggen van hé, dat is een waardevol initiatief, dat nemen we oer. Dan ruizen ze hun zitten en wel weer eens kwijt. Maar het initiatief dat ze nemen, dat is fantastisch. Dat is geweldig. Nou, Nota is een van die grote partijen, dus het CDA zo'n zitten. Voor verslagjouwer René Koster in de IJsselberg reden om op ziek te gaan naar een van die CDA's. Ik denk René de listloeker. Ja, dan word je de listloeker het liefst. En Lewis Sietsma, die zit je bij me bij een tafeltje met lokale CDA-prominenten. Nou, de eerste tussenstand, hoe komen die op jouw oor? Nou, wel heel spannend. En tot nota staan we bovenaan, maar de jongen is nog net om. De spanning, het zwit in de hand, dat is er nog. Ja. Je bent net een ras politicus in die zin dat je al jaren in de politiek zit, wat meer op een achtergrond. Nu ben je de faraonman. Hoe viel dat op zijn jongen? Nou, heel bijzonder. Dit hier kan jij alleen net tegenkennen. Dus, en dat iemand dat zijn verteld hier, dan dacht ik bananensplit. Maar moeten we dat positief lezen of zit je van, ook dit weet hier wie ik niet aan begon? Nou, het is wel een uitdaging. En ik krijg wel steeds harder ook gekker, maar dat is te gek. Het komt op je pad en ik ga de uitdaging aannemen. En je komt op bijzondere dingen in, elke dag weer. Dus het brengt je iets. En er zit ook een innerlijke overtuiging bij. Je wil je zichtbaar maken voor Noord-Friesland en je wil je bijdrage eraan leveren. En dat is de innerlijke motivatie. Dus het is een uitdaging, dat mij Jerk Jo nog net zegt. Ik vind het hartstikke mooi. Nou, sommige dingen zijn mooi. Ik denk van geweldig als je met je kiezers praat en gesprekken aangaat, daar ben je warm van. En er ben ik dingen dat denk van oh, het gaat ergens nergens hoor, maar het maakt gebeuren, het jet er ook bij. Ja. We hadden er eerder over jouw dijstige werk zit in het onderwijs, daar het smoor er ook mee. Valt het al om dit ermee te combineren? Op dit moment is het lastig. En ik ga op dit moment een liedskwartje. En ik ben er een paar keer per week ben ik er. Maar ik zit ook het programma van de komende weken. En de drukte. En dit wordt s'nachts werkje, dat kan net oors.
Maar omdat er zit een Domidel maar een Lietse fractie? Nee, dit mag je blied wezen. Als het zaak komt, dan was er hartstikke dankbaar en blied voor wezen. Ja. Lewis Sietsma, listonvierder van het CDA, dank u wel. Nou ja, dat is op dit moment de situatie. Wat gespannen, een beetje voorzichtig voor Utsen op basis van deze voorlopige uitslag. Nogmaals, het gaat om 30 van de 44 stembureaus wat we weten. Het kellt nou wat zwidder, het wordt wat langer voordat we die laatste 15 krijgen. Maar ja, die beslissen het uiteindelijk wel. Dus het wachtje blijft nog even. René Koster. En wij wachten mooi zo op die laatste 15 stembureaus, 30 dus binnen. Dit wie het CDA, de grootste partij, zo'n zitten. Daaronder stiert dus het FNP met 6. En daaronder dus, ja, dat is van Bouke Koning, uw orenverslagjouwer, ik reden om te zien wat FNP nog verwacht het mogelijk wat groter worden te kennen. Of net Bouke? Ja. Absoluut, want ik sta in de buurt van het grote scherm. Zeg dat er ruim 19.000 mensen stemmen kunnen, 8800 binnen. En ja, en inderdaad nog een aantal grote stembureaus. Ik sta hier bij Bert Koonster van de FNP. Bert, we zijn correct al even. Je hebt toch het hartstikke goed. Eén zit verschil op dit moment. Maar de grote bureaus komen nog. Hoe spannend vind je het nou? Ja, ik vind het super spannend, jongen. Ik bedoel, we hadden hier een hele mooie campagne gevierd. En we zijn er heel skof bij de douane geweest. En nu is dit is de climax. Hè? Dit is het moment. Nu mag we er wijzen. Wat verwachten ze nou nog? Nou ja, dat is moeilijk koffiedik kijken, want ik bedoel, we gaan nog 10.000 ongeveer te gingen. Dus we gaan minder dan de helft nog gewoon. Nou ja, zij hem zo'n. Dat staat er ook in zitten, daar is ook een verteken hier. Ja, dat is eigenlijk nog een aantal stembureaus die in zijn wel, maar toch de helft van de stemgerechtigden gaan we nou nog maar zien. Dus ja, het zit nog 300 stemmen tussen. Helle staat in Tinkst, want dat is best wel een prut op zo'n lietse schaal. Ja, nou ja, aan de andere kant, je Kalm moet nog wat komen, Kalmersweg moet nog komen. Dus ik verwacht hier in ieder geval wel wat. Dus daar heb Tinkst te winnen? Nou, te winnen weet ik niet, maar in ieder geval wel een goede stem te hellen in, dat we een beetje in hellen kennen. En dan, stel je voor, Liek of Droehinnen? Nou ja, dat zou hartstikke mooi zijn, maar dat is nog even wel wat. Ja, maar dat is wel voor, daar gost voor? Nou ja, tuurlijk gaan we ervoor. Ik bedoel, waarom zullen we net voor de winst gaan? Dat gaan we wel vaker zijn. Maar ja, je ziet wel van, het is wel een bepaald, nou ja, de CDA die had, nou ja, pak een beetje die 300, dus dat wordt nog wel een tour. Wisselend fantaseren, hoe is het nou naar Joert Maat? Stel je voor dat als eerste het kwartaal niet meer meist? Nou ja, dan we hadden er ervaring mee, informateur, alles al wel kleed te lezen. We maar echt snel. We willen proberen om tussen 1 en 2 januari, nou ja, de matter eventueel een college steen kennen. Maar ja, we hebben op ons beurt bos zijn van de kwaliteit. Wat we hebben in de programma's, maar ook voor de horenpartijen wat hebben we in de programma's. En dat is wel wichtig, dat moet wel steen blijven. Ja, maar dus zei dus mandje, ik wil zo breed mogelijk. Je hoeft dus net echt een vakker aan in het slotdebat, maar had je nou al een idee? Hoe bedoel je? Nou, qua mij was dat dan samen een coalitie vormen was? Nee, nou, dat is een rietsbreedje, dat is wat oors. Ik bedoel, dat is een rietsbreed akkoord, een collegeakkoord, of een coalitieakkoord, dat is natuurlijk, nou ja, dat has een bepaalde kleur. Nou ja, ik bedoel, en de kleur, dan kist het nou al zien. Nou ja, dan zit in ieder geval een CDA en FNP bij zitten. En gemeentebelang, want daar zoest op stemmen als de FNP er net bij is? Nou ja, dat zo'n, misschien had hij nog wat meidje kan. Je moet het sabbetje, je moet eerst met iedereen wel in gesprek kennen. Ongeacht hoe we er voorkomen te staan, iedereen doet mij. Dat is echt de afspraak. En waar die informateur is klaar te staan? Die houden we nog even intern, maar die komt er wel om. Helemaal goed, dankjewel. Succes van Jonne. Ja, dankjewel Bouke. Bouke Koning importeert maar Bert Koonstra, dus listloeker van de FNP. Zij zitten op dit stuit. Hij sorteert al een beetje voor CDA, FNP, plus dan nog wat orenpartijen erbij. Maar Gode Vries, hij zei we moeten eerst maar alle partijen praten en dan moeten we al nee, het is hier drok hier achter het scherm. Of je de hoofdtelefoon er nog even bij ophouden? Ja, misschien dat kan altijd. Liek het iets minder charmant, maar is voor de communicatie wel aardig. Ja, dan kan je me wel goed verstaan. Hij zei we moeten eerst maar alle partijen importeren. Dat maken we een goed alwaard proces met het wezen. Dat is natuurlijk logisch, maar hoe wil je met als christen nu, hè? Nou, wat ben jij een belangrijk punt, like het sas is, hè? Inhoudelijk bedoeld. Ja. Nou ja, gewoon waar steen je voor? Nou ja, op basis van het partijprogramma wat er lijkt, binnen een aantal punten nadrukkelijk naar voren kwam. Ik denk dat er genoeg raakvlak is voor overeenkomsten die er op zich wel is. Maar nogmaals, ik vind het heel prematuur om dit nou al uitspraken over te doen. CDA, FNP binnen de grootste partijen. Er moet bij alle partijen praat worden. Er binnen ook nog orenpartijen die groter binnen als wij. Of lieke groot binnen als wij, zodat het nou tenminste voorstaat. Dus is heel eerst de uitslag afwachten, dat sowieso. Maar ik vervolgens waar gaat het door en waar kun je elkaar in vinden en wat komt er dan uit? Ja.
Misschien dat ik jou vraag, maar dat Hans Kons hier wel even zitten kan. Want we moeten het een beetje... Kons, je ging daar net mee betekenen. Ja, we moeten de PvdA toch ook vragen. Ja, deze Houdini-act willen we toch graag inhouden. Ja, dus wij willen graag deze wisseling van de wacht zien. Maar vermoedelijk wat vind je van Koonstra? Hoe heet er die hier in Noord-Friesland? Koonstra heeft een geweldige campagne vierd. En het mooie erom vond ik eigenlijk, het is heel goed onuitdacht dat ze al het senior voor de eerste senior van de lijst naar voren scout hebben. Doch het is team, het is net een one-man show of een one-woman show, zijn verkiezing. Het is een teamprestatie. Daarna hebben we toch wel dat we maar aardig wat zitten hier in de Riercommissie. Dan doe je het echt met elkaar. Dus de campagne doet echt met elkaar. Ik vond een heel wijs besluit dat ze het niet in hebben en het vertuten niet in. Konst, ik heb Christen nu de vraag gesteld, mevrouw De Vries. Ja. Ik on jou. FNP, CDA, die sorteren voor. Als PvdA, hoe moet je hem nou opstellen? Want je hebt net 2 zitten kregen. Is dan nederigheid wat je dan wel moet? Ja, als partij? Dat denk ik wel. Ik denk, er moet bij een werkdelingsgemeente, je moet gewoon op 1 januari moet er een nieuw college staan. En dat moet dus met grote stappen diend worden. Het zou wel mooi wezen in zijn eigen gemeente dat men streeft naar een rietsakkoord. Zo van haal je alle partijen bij elkaar en bedenk wat stiert is in de eigen gemeente voor de komende treinheel hier te dwan. Neem de oppositie ik maar, bedoel je al? Ja, ik zou het. Had ik er hier iets aan het doen, kunnen ze zeggen, hou op, maar denken in coalitie en oppositie. Sorry ervoor dat het bestuur bestiert uit een aantal partijen die elkaar makkelijk vinden kunnen, maar sorry ervoor voor dat elke niet een jet wordt. Want om te beginnen met, er zijn jouw partijen of zo, die het verzinnen hebben, die oren, die zitten dan maar wat voor de vulling bij. Dat zou ik verrekte jammer vinden voor deze gemeente. Daar praten we niet verder over met de orenpartij. Maar we moeten zelf eerst eens even naar de man die je net graag in een steegje in Dokkum komen willen. Grutte Pier. En hoe hebben we het dan? Ja. Johan Talsma van de ELP. René, was het on? Ja, dat was ik zeker wel om, want het is inderdaad een man van postuur en van statuur, San Jonken Lietsen. Maar het is een boetgewoon aardige man. Het is misschien wel een beetje een populist. Dat jet ik wel bij die partijen en de wijze waarop zij de standpunten wat onder woorden brengen. Maar het spreekt natuurlijk een hele grote groep ik on. En wat een soort mensen net dacht hier, is dat ik nog serieus meespeel je. In je zit, ach, dat zou misschien een mogelijkheid wezen. Maar votten dadelijk 2 werd ze nou op zitten. Dat is een oorverhaal. Nou, we zullen even zien, hij toren. Dat denk ik wel boppen uit, dat we hem vinden kennen. Nou ja, je schokt het tafeltje al steen. Nou, Talsma, hoe liep het? Ja, dat is een hartstikke mooi nou. In de boetengebieden al 2 setjes. Zodat het nou liep, dus wij zijn op zich wel heel tevreden. Oh, dus dat denkt van de grotere plakken, dat wij u zelf sterker achter, die komen nog, dus... Ja, als we eindigen op een setjes 4 of 5 zo mooi werden. En wanneer ben je tevreden? Ik ben met alles tevreden, mijn eigen slagen. Ik neem de onderwijzer heen in je partij misschien wel een beetje een populistische partij. Vies tot een compliment of krijg net? Nee, zo moet het niet zijn. Ik denk dat wij een partij in opbouw binnen en wij hebben toen een keer voor de grap een keer zijn toren zetten en dat hebben we vasthouden. Maar we moeten realistisch blijven. We zijn in mei ben we met z'n allen om tafel gegaan en in Kwartskoff kwartier nogmaals 50 geleden. Ik denk dat dat al een unicum is voor zijn jonge partij. Zeker, maar had je hem als populistische partij bedoelde ik tegen mij had je hem opschreven van Zwarte Piet met zwart blauw. Ja, daar gaat de gemeente hier toch naartoe. Nee, maar ja, dat heb ik juist direct al zijn beheer kennen. Maar wij hebben gewoon onze tradities wel weer neergehouden. Dat we gewoon een statement van ons hebben er gewoon bij tussen zetten. En dat heb ik altijd frustreren. Maar dat is hier omdat je hem weet dat er een bepaalde achterban is die dat wel onspreekt. Ik al ging hem er als Rie helemaal net door. Nee, maar dat zou ik al zeggen. Dat is gewoon een persoonlijke kwestie. En ik heb gewoon zeggen, ik zet dat er gewoon in. Ik al heb het niks met politiek uit te staan. Weet ze hoe wij erin staan. Stel je voor dat die fascisering van die uitkomt en die grotere plakken komen erbij en je komen op fjouwer, misschien dan meer zitten. Ja, dan longt in hier ik een plak in het college van BMW. Ja, maar ik denk dat wij nou ook prima coalitiepartner wezen kunnen. Als u er als 3e, 4e partij bij hebben, kunnen ze altijd mooi komen te praten. En waar is de wethouderkandidaat dan?
Ja, dat moeten we intern even zien wat voor plakje dat er dan vrijkomt. Maar dat zullen we te zijn tijd. Ik in ieder geval niet. Zo heb je geen ambitie? Ik heb zeker ambitie, tuurlijk. Het laatste wat ik voor de nagelwethouder maar met de reëel bedoel, ik wil eerst gewoon trainen, heel hier gewoon goed besturen. En als ik er dan nog steeds zin in heb en huppakee, dan ga ik trainen heel hier voor het wethouderschap. Nou, we zullen zien hoe dit uitkomt. Eerst Joen de uitslag maar even afwachten. Maar dat shot er op dit moment heel positief van je uit. Zeker, zeker. Waar was je het al, René? Riedsverkiezings in Wat is Friesland? Volg je de uitslag bij Omroep Friesland en RTV NOF. Friesland kiest. Eerst lijkt het wakker vluchtig in dat het gaat om de uitslagen in wat is Friesland de werindelingsgemeente die het op 1 januari ontsteert uit 3 oorgemeenten Dongerendeel, Verwedderendeel en Kolmeloon. Maar nog met de gruttere plakken teld worden en dat verneem je toch dat de mensen die dat met de hand dwaan in die verschillende stembureaus dat ze daar toch wat meer tijd voor hebben. Het is nu 20 minuten voor 11. Mijn gevoel dat ze voor 11 dat al je kleer hebben, dat wordt heel wat minder, Andries. Dat denk ik. Laten we heel even kwart zien nog naar de zetelverdeling, de zitverdeling. CDA zo'n, FNP 6, Sin 4 en dan 12 treien. Dat binnen de ChristenUnie en de VVD. Die een pikstart hier eerst omdat er wat warpen in Kolmeloon binnenkwamen. En dan hij het zelf voor de wethouder Jelle Boerema, de militair die het wethouder worden is. Dat is op zichzelf al een heel mooi verhaal. Maar hoe reageert hij op de treien zitten op nota? Bouke Koning is verslagjouwer, stiert bij hem. Ik had een vraag voor Trojan. Jelle, treien zitten tot nota. Wat is die eerste reactie daarop? Nou, als dit de einduitslag zou zijn, dan zou ik heel erg tevreden zijn met 3 zetels. De vlaguitzijders krijgt? Ja, sterker nog, dan ga ik op de stoel staan. Nou, daar hoor ik die dan nog. Maar door zei je van welke stembureaus zit hierin? Dat is voor jou een prangende vraag. Wat komt er nog binnen? Want we maken nog 15 van de 44. Verwachten ze er nog wat van? Nou, zeker. Eerlijk is eerlijk natuurlijk. Als je kijkt naar voorgaande gemeenteraadsverkiezingen, dan heb ik een sterke aanhang in Kolmeland. En daar geniet ik een grote bekendheid, onbescheiden gezegd. Ja, dat is in Dongerendeel, Verwedderendeel, eerlijk is eerlijk, dat is toch wat minder. Dus ja, het is toch nog wel even spannend hoor. Is dat ook een inzet West dan? Dat welbekende Jelle Boerema effect? Ja, inzet geweest, ja. Weet je, kijk, ik ben 8 jaar wethouder. Ik ben wel vrij zichtbaar. Ik kom overal. Ik vind dingen veel leuk. Dan creëren we wel een bepaalde aanhang. Ja, ach. En eerlijk is eerlijk, er zijn ook wel eens mensen die stemmen niet op de VVD, maar wel op Jelle. En daar maakt het dan van Haek of is het een echte partij? Nou, ik denk dat niet alleen, zeker niet. Want dan doe ik mijn partijgenoten heel erg tekort. Want in Verwedderendeel en Dongerendeel zijn ook hele sterke kandidaten. Maar het is gewoon een mix, hè, waar we gewoon ook gebruik van maken, denk ik. Als we het procesverbaal nou definitief zou opstellen, wat betekent dit dan voor de VVD, Nijmegen? Nou, dan betekent dit denk ik dat we in ieder geval gesprekspartner zijn. En nou moeten we zien waar we op uitkomen. Maar in ieder geval, dan doen we wel mee in de gesprekken. En voor jou persoonlijk, best dan wel wat meer dagen bij Defensie? Nou, mocht ik in een nieuwe gemeente Wat is Friesland wethouder worden, dan stopt Defensie per 1 januari. Maar dan is de gemeente groot genoeg en dan zegt Defensie van, je krijgt volledig politiek verlof. In Kolmeland had ik beperkt politiek verlof, maar het had alles te maken met inwoneraantal. Wat is nou die doel? Wat denk je nou nog dat er qua zitten bij komt of denk je dat het echt zou bloot? Nou, Bouke, eerlijk is eerlijk. Stabiel op 3 zetels, dan ben ik heel erg tevreden. Als we dat kunnen vasthouden. We praten letterlijk op Jonne. Dankjewel. Dank u wel. Bouke Koning praatte met de listloeker en de wethouder van de VVD. Hij zucht het dus al heel wat zitten en sorteert een hele beetje voor op dat er misschien zijn functie als militair wel deel is een kind. Want ja, de gemeente is juist een groter, dan gaat het inkomen met wat omheeg. Ja, dat is inderdaad moeilijk. Dat zie ik even nooit te denken, maar ja, dat is zo. Laten we eens even verder praten aan tafel met Theo Joosten van het CDA, partijvoorzitter. Kees van Maurik van de FNP en Hans Konst van de Partij van de Arbeid. Konst Jossan krijgt van, we moeten hier in Dongerendeel, of in Noord-Friesland zit ik dan, riedsbreed met een akkoord hebben van Maurik. Is dat eigenlijk het nieuwe denken dat je net meer in coalitie, oppositie denken moet, maar dat je dan toch alle partijen mooi nemen? Want dan wordt het zo saai in die rieën. Niks aan. Je moet eerst een modus vinden waarin je mij kan vieren willen en kennen. En ik vind het helemaal net zo'n raar idee van de Partij van de Arbeid om te zeggen, beloek nou elke nien, dat wij praten met elke nien en zeggen van nou Westin, wat is de grootste gemene dealer van alle partijen? En dan kun je daarop zeggen van oké, die punten hebben we maar, daar zitten we een stripje. En dan moet je zien hoe je het duister bestuur invullen. Dat komt dan wel. Mag het zeggen Joosten als CDA? Want Jim heeft
de informateur misschien. Hè? Ja, ik denk vooruit op die lijst. Ja, misschien ben jij dat wel. Ja, je weet het dan net, maar wij dragen je al voor. Ja, dank je. Ik zal het doorgeven. Ja. Nou, het is natuurlijk wel interessant, zeker bij een nieuwe gemeente, om eens te zoeken naar wat gemeenschappelijke delers. Een soort toekomstvisie. Wat moeten wij nu de eerste komende 4 jaar als belangrijke punten aanpakken? En als daar breed draagvlak voor is de volgende stap en wie gaat dat dan uitwerken? Want je bent nogal wat uitdagingen. Hè? Want Maarten is Friesland, we zitten hier in een feestelijke setting, mooi verkiezing. Maar toch is dit een gebied wat in Friesland een soort problemen met. Krimgebied, mensen gaan voort, er is geen werk, wijn is een probleem, verschillings op het platteland, daar kan je wat er ook in. Nee, ik ontken ook niet dat dat niet het geval is. We moeten even naar de uitslag. Want sorry Ja, dat ik onderbrek, Joost. Ja, nee, we hebben het direct verderop, maar de ja, uitslag die schijnt bekend te zijn. En daarom zitten we hier natuurlijk. Dus laten we gauw in. Ik denk René, daar staat erbij stiert. En we kennen voor dadelijk naar Magda Berndsen, waarnemend burgemeester, die de einduitslag Jaan kent. Alle stembureaus zijn nu donker. Dat betekent dat alles geteld is. En dan gaan we nu kijken. Ik ben ook wel benieuwd naar het opkomstpercentage. Dat is 46,37. 35.467 stemgerechtigden. 16.446 van de mensen hebben gestemd. En dan gaan we nu naar de stemmen per partij. De Waddenpartij, 258 stemmen. ELP-NEF, 947 stemmen. GNEF, 1085 stemmen. De PvdA, 1570 stemmen. De VVD, 1939 stemmen. De ChristenUnie, 2064. SIN, 2188. FNP, 2634. En het CDA? 3761. Dan gaan we naar de zetelverdeling. De Waddenpartij heeft geen zetel gehaald. ELP-NEF heeft 1 zetel. GNEF heeft 2 zetels. De PvdA heeft 3 zetels. VVD heeft ook 3 zetels. ChristenUnie heeft 4 zetels. SIN heeft ook 4 zetels. De FNP heeft 5 zetels. En het CDA heeft 7 zetels. Ik moet erbij zeggen dat dit een voorlopige uitslag is. Vrijdag komt het hoofdstembureau bij elkaar en dan wordt het definitief. Ik wil graag vanaf deze plek alle partijen van harte feliciteren. Voor de een is het misschien wat tegengevallen, de ander zal er wat meer blij mee zijn. Maar een applaus voor al diegenen die zich hebben ingezet voor onze democratie, want dat is het natuurlijk. De nieuwe gemeenteraad wens ik heel veel succes en wij komen elkaar nog tegen de komende weken. Dank u wel, nog veel plezier.
En dat weer de voorlopige uitslag, ja, de voorlopige definitieve uitslag zat hij bekendmaken is terug de tijdelijk burgemeester van Dongerendiel, die op dit moment dus het Haat-stembureau in beheer had. Ja, toch nog weer een verschoning, Andries, hè? Toch weer een verschoning. CDA, die wordt de grootste. En die blote grootste zo'n zitten, dat wie ik al aan de 20 stembureaus bloot zo'n. FNP rekkert er in kwijt. Kees van Maurik die scoort al wat met de hollen. Dat gaat van 6 naar 5. Toch nog de tweede partij. Sin bloot op fjouwer staan, maar, en daar heb je Margot de Vries aan tafel heel breed mooi. ChristenUnie gaat van 3 naar fjouwer. Komt ik op fjouwer zitten. Dat is een tafvaller voor die partij. VVD en PvdA beide op 3. PvdA wint er dus nog in. Gemeentebelangen op 2. ELP, ja, Johan Talsma zult toch, maar als je een imposante verschijning in zijn eentje de rie in matten, hier in Noord-Friesland. En de Waddenpartij heeft er geen in. Dus 8 partijen in de nieuwe gemeente van Noord-Friesland. En dat ik dan zeg naar wat er mogelijk is qua colleges, dan zeg ik maar eventjes naar het CDA, naar jou. Want het zou kennen helemaal ChristenUnie niet bij. Ja, er zitten in het midden een heleboel partijen, even qua statistiek in het midden bedoel ik. Hè. Maar hier met de grootste CDA, ik het even niet vullen. Ja. Een christelijke partij erbij, dat is gewoon Jim Monaski. En dan die FNP er wat bij, die Wiemoen hebben al die liedjes. Ik werd net gevraagd of we een formateur zochten. Ik geloof we hier eentje gevonden hebben die het zo kan regelen hoe we dat gaan doen hier. Nee, maar dat zal de gesprekken moeten uitwijzen. Maar getalsmatig wou ik net zeggen, zitten er een heleboel rond de 3, 4 of 5. Hè? Maar goed, dan vergeten we nog eventjes Sin. Een van de partijen die ik maar fjouwen zit, dat is van de partij van Van Roorman, Jouke Douwe de Vries. René, daar is bij hem. Bouke zit bij hem. Bouke zit bij hem. Koning. Bouke Koning, doe maar. Ja. Ik ga hem naast mij staan inderdaad. Jouke Douwe de Vries van Sin. Ian feliciteren, dat krijgt al. Ben je blij mij of is er door Jarrewold? Nee, absoluut. Heel blij mooi. Tweede partij. Ja, daar gaan we weer voor. Ja, dit wie echt was het woordest? Ja, wij hopen op fjouwer. Heel misschien nog stiekem op 5 zitten. Maar nee, dit is een heel mooi resultaat. Nou, best al ontrekkingen denk ik. En ontnij denken. Want CDA moet aan het voortouw nemen. Zit u aan die tafel? Graag. Ja, we voor en dadelijk zijn toen wij dit proces ingaan. Dat wij in elk geval mij dan wonen. Als er een college vormen worden, maar. Dus wij zitten graag mooi aan tafel. Wat voor reacties hast u daar aan de dagen gekregen tijdens de verkiezingscampagne? Een heel soort positieve reacties, gelukkig, van mensen. En die snappen waar wij van staan. En ik denk dat wij in die zin een compliment doen. Elke die bij ons campagne voert, hebben we een heel groot campagneteam. We hebben echt een hele goede campagne voert. En daar krijg ik weer om. Helemaal goed, dankjewel. Daar niet. Is dus van Sin de tweede partij zo er maar fjouwer zitten. Maar er kan maar één de grootste wezen. Dat is het CDA. Mooi zo'n zitten. En dus René Koster stiersto bij een optijne Liewe Sietsma. Ja, dat kan wel zeggen. Sietsma, je bent altijd wat bedaard, maar je bent nou optijn. Ja, het is... we zijn hartstikke blij. Net verwacht dat wij sowieso de grootste worden. En zo'n zetels. Prima, geweldig. We zijn hartstikke blij. Je ging dit net verwachten, Sissio? Nou, de BMS is toch een 8 zetels. En ik zei van nou de tijden verhoor je wat. Het sentiment verhoort echt landelijk wel wat. En wij zijn hier net op een eiland in Noord-Friesland. Er komen nieuwe partijen. Het is net vanzelfsprekend dat je de grootste wordt. Je maakt er hut voor werk hier. En gelukkig hebben we dat ook niet in. Ik in onze campagne, we zijn zichtbaar West. En dan kunnen de mensen gaan er hut aan werken. Dus dat is ook een verdienste van hun. Op welke programmapunten hij hem deze verkiezings won? Ik denk net op uiteindelijk een programmapunt. En ik denk gewoon het vertrouwen in de partij op zich. En wij wel een paar belangrijke punten zijn voor dat Maat Oors. Wij moeten in de nieuwe gemeente zitten we Oors besturen moeten. We moeten meer de dwarpende verantwoordelijkheid Jan. Dat houden we wel zijn, want zaak kind net op deze manier kunnen we net terug besturen. Maar er gaan meer partijen erin. Dus we hebben wel een breed programma gewoon. Maar een heel goed programma vind ik zelf. Ja, je zei, ik weet net waar ik om begin, waar ik instap, maar dat het zijn einde gaat zoeken in de verkiezings? Het is, je kan er haast boekels krijgen. Dus ja. Sietsma, dank u wel. René Koster praten met Sietsma van het CDA. Ja, lange tijd stien ze op 2 zitten. De ELP, de eerste lokale partij. In Noord-Friesland, nieuwe partij. De partij van Johan Talsma. En nou in de uiteindelijke uitslag toch nog in zit. Bouke, dat zal toch wel wat teleurstellend wezen, denk ik. Bij die grutte man, die grutte Vroorman.
Hoe viel dat? Is het inderdaad van 2 zitten naar 1 zit waar we omgeven? Ja, maar luister, we moeten morgen even een afwasje. Misschien komt er morgen als nacht wel uit. Ik heb maar een peel ook. Dus dan moeten we een afwasje. Nee, dan ging ik er alleen voor. Hè? Oh, dan zit de moederziel alleen nog zo kan zitten. Ja, maar het niks. Ik ken mijn mandje wel staan en ik zal zien dat ik een heel hier het beste van mij zal. De CDA, het laatste stuk, komt er toch in 1 keer omheen. Hoe viel dat? Ja, maar kleren, dat is zo. En dat heb ik altijd wel gedacht van mensen die traditioneel stemmen, die zullen het ook wel weten. Maar ja, het is voor u wel een beetje... we snappen het eigenlijk net, want er weer een protte onvrede. Daarom ben ik erin stapt. En ik denk van ja, die mensen hier nu dan ook kiezen moeten. No? Maar ja, ik denk de opkomst weer sowieso echt leeg. En ik denk van ik van u Dokkum ik ben heel veel mensen met voetballen. Dus ik denk van... Die achterban hè? Nou, dat weet ik niet dat het mijn achterban is, maar gewoon de opkomst weer heel leeg. Dus als dan, zeg ik al zei, de traditionele stemmers wel heen en de rest die vindt het wel Joko, ja, dan is er weinig om te doen. Maar toch als toen mandjes zijn CDA, zo kennen, FNP, daar willen wij gerust mee praten. Nou, let dat nou, 2 toppartijen wijzen hier. Ja, zeker, tuurlijk. We kunnen altijd één praten. Als ze in orde binnen, dan weet je ze te vinden. Dat is zo simpel als het weer. Waar vinden je elkaar dan op? Ja, dat weet ik niet. Dan moeten we zien wat voor u breekpunten zijn en voor hun. En dan kunnen we altijd zien dat we praten kunnen. Maar ik bedoel, de gerusten moeten eerst zien wat ze willen. En als ze naar uw stad willen, dan kunnen ze bij huis komen. Maar als er belt, dan is er. Als ik bel je en het ligt goed, dan kunnen we er best wel eens op praten, ja. Helemaal goed. Hoe slept het vannacht? Ik sleep sowieso goed. Luister, wij zijn in mei opgericht en in Kwartskof kwartier. Zag eruit worden, 50 leden. En hier is dus ontvallen. En dan wil ik kijken, dus de zetel is voor Pietje de Boer. Een vrouw die tegen grittig en die hier nog wel een zin in. Nou, helaas is ze overleden. Dus deze zetel is voor Pietje de Boer. Hartstikke goed. Succes. Waar weet die tweede zit nog en waar weet ze is aan tafel? Ja, dank u wel. Johan Talsma, alles is grutter dan een behalve zijn fractie. Want hij zit er in zijn eentje in. Maar goed, waar het wel grutter is de FNP. Tweede partij, René Koster ziet het de list ook erop. Ja, want Bert Koonstra van de FNP, hoe zit je nou? Nou, super grut natuurlijk. Hè. Ik bedoel, we zijn de tweede partij van Noord-Eerst-Friesland. Een nieuwe gemeente, een nieuwe verkiezing, herindeling. Dus we zijn heel blij ermee. Het was even heel spannend. Het leek erop dat je misschien wel de grutste wordt. Toen was het wel leek. Ja, nou, daar maak ik me net zo blij mee, want dat kan utopie wijzen. Want laten we eerlijk wijzen, van hen toen winnen er nog net zo volle stemmen telt. Maar toen hebben we even de leading gewoon. Ja, nou weten we dus hoe het komt. Het CDA komt erin, Jim komt erin en dan ga ik het door het college. En dan moet er nog even 1 of 2 bij. Is het maar, wat is je voorkeur? Je hebt geen voorkeur. Ik bedoel, je krijgt pensioen, er zijn 2 partijen met jou zitten en 2 met 3. Ik bedoel, we moeten mijn om tafel en gesprek voeren. Maar waar gaat jouw het naar uit? Nou ja, ik bedoel, hoe rol ik op mijn het nou uit? Ik bedoel, we hadden een mooie campagne, mijn kon dat vieren kennen. Een mooi debat hebben we voerd. Ja, maar in die debatten ga ik zien van waar wat verder van jou afstaan en waar wat dichterbij. Ja, maar dat zullen de tijd nog leren. Programma's zijn goed nice kwamen en dan hebben we het er even over. Jo, wie een zo'n leuke list onvoerde die zei werd het op stier en nu ben je van het ene moment op de oren bij de politicus. Nee, dat is helemaal net weer. Ik bedoel, het was van, ik ga net terug verspreken, maar ik bedoel, ik ben net de leading man. Ik bedoel, dit ben het CDA, die ben ik rustig aan. Maar dat wil net zeggen dat Jim geen voorkeur had? Nee, maar ik kan wel bepaalde dingen nooit uitspreken. Maar ik vind eerst van, we moeten eerst mijn kon er op tafel. Maar de conclusie dat het CDA en de FNP beide naar je college komen, dat is duidelijk. Wij willen heel graag. Lokwenske. Dank u wel. En dan naar die partij, de Waddenpartij. Ze wonen zo graag in de nieuwe gemeente van Noord-Eerst-Friesland. Maar ze staan op nota op 0 zitten en zo zult ik wel blijven. Hoe is de reactie daar? Dat hebben we van Bouke Koning. Alex Hazela, Waddenpartij. Geen zetels. Verloren campagne? Nee, want het was hartstikke leuk om te doen. En alles wat ik onderweg ben tegengekomen qua nieuwe dingen om te leren en zo, fantastisch. Nee. Alleen, het was wel leuk geweest als we 1 zetel hadden gehaald natuurlijk. Want nu? Je bent om bepaalde redenen in de politiek gegaan. Je had een paar idealen. Blijven die in de coalitie overeind staan? Dat weet ik niet. Ik heb de politiek altijd al gevolgd, 2 jaar lang. Dus, en dat blijf ik ook gewoon doen. Dan zit ik in de kantine, zal ik maar zeggen. Op publieke tribune. En dat vind ik leuk, dus daar ga ik ook gewoon mee door. En stukjes over schrijven deed ik ook al iedere dag, dus daar ga ik ook gewoon mee door. Alleen ja, ik had graag natuurlijk bij vergaderingen gezeten waar geen publiek aanwezig is. Ja. Aan die tafel. Aan die tafel.
En met 1 zetel kun je natuurlijk weinig voor elkaar brengen. Maar je kan zo nu en dan wel het verschil maken als je mensen nog een andere gedachte kunt brengen. Ja. We zeiden maandag in het slotdebat al, we moeten maar even nuchter blijven. Eerst maar eens kijken of het gaat lukken. Hoe ga je nou vanavond naar huis toe? Ben je teleurgesteld? Huilend, echt janken. Ja. Nee, kijk, ik bedoel, 1 zetel of niks, dat was altijd natuurlijk al de inzet. Dus ja, het is niks geworden en dat is jammer. En het verandert in zoverre natuurlijk mijn leven niet ingrijpend dat ik nou ik ga gewoon, met wat ik al deed ga ik gewoon door. Helemaal goed, dankjewel. Graag gedaan. Bouke Koning met Alex Hazelaar van de Warrenpartij. Ja, dat brengt u zo'n eindhaast van deze uitsturing. Ik kom mijn gasten hier aan tafel. Dankzij Margot Vervies van de ChristenUnie, Hans Kons van de Partij van de Arbeid, Kees van Maurik van de FNP en de man van de winnende partij, CDA, Theo Joosten. We hebben een heel stuk mensen in de zaal. Jim wat minder, maar Jim binnen, denk ik, al jij wat tevreden hoe het komt. Dit wie Friesland kiest. Meer reacties op omroepfriesland.nl en bij RTV NOF. Bedankt voor het zien en nog een hele noffelijke jong. Dadelijk bij Omroep Friesland op de radio met het oog op morgen. En een noffelijke jong aanwezig. Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oostemt op Dij.